Yes, feliz noche, mi hermano estimado. Un día más nos está contento de porte educado en divoso. Een hele fijne avond, lieve broeders en zusters. We zijn blij dat we weer een avond samen kunnen hebben. Yes, assim que nós por seguir elaborar estudio junto. Zodat we verder kunnen blijven samenwerken en studeren samen. Yes, maneira sempre awe nós ting nos roman Tiffany também que também traduzir para nós. Zoals altijd hebben we onze geliefde zuster Tiffany, die zal helpen met vertaling. Yes, e nós temos roman Argenis também, maneira nós acostuma acaba que também lezen e texto não. En ook onze broeder Argenis, waar we ook mee gewend zijn, die elke avond de teksten voorleest. Legal visavo, legal vis roman Argenis está calentando, que men no wa que Argenis está rustig, que men kuta wega, está calentando. Onze broeder is aan het opwarmen. Hij is niet rustig, hij is aan het opwarmen. Ja, is que men beetje órganos llega na certo parte de tema, mee. Dus wanneer we ongeveer in het midden van het thema zijn, Dus roman Argenis erbij haken. zal broeder Argenis inhaken. Ja, is en dat erbij ranken salico e cherry ribebolo mes. En hij zal de cherry op de taart. Ja, is en toen nanos erbij switch, maar zo en na aan erbij zien de ribe zo stoel para mi lezen teksten dan. En op dat moment zullen we gaan switchen, waarbij ik de teksten zal voorlezen. Ja, is en toen eten bij gie thema. En hij zal het thema verder begeleiden. Ja, is que men die spera geen is pronto den picture. Ja, Wat was is. het laatste? Ja, is. Aqui eta pizza aan met bati, pero un beetje nos volto. Dus op dit moment sta ik nu aan de slag en hij zit op dit moment, maar straks zullen we wisselen. Ja, is. Que men stay tuned. Okay, nós também continuar we caminho nossa queda. Dus we gaan verder waar we zijn gebleven vandaag. Yes, nós também continuar, mas nós mira aqui na ribe pantalla. Zoals we op het scherm kunnen zien, hiermee gaan we verder. Yes, nós mira aqui na nossa papi die segundo nosso canando dinge santuario. Hier hadden we het over terwijl we aan het lopen zijn in het heiligdom. Ja, nós mira com a pareja a para, ne promemível com o altar de sacrifício. Zien we het stel staan bij het eerste onderdeel, het altaar van offeringen. Ja, is espero sa cana vai ne lavamano. Dan zijn we doorgegaan naar de handwassingsgedeelte. Depois nós se avançar para dentro ding e tabernakel mes. Daarna zijn we echt de tent ingegaan. Então nós wakong eta dentro kinang nós passa na e promemível of ne promego nós tinha que secaje com o altar e meselipang. En eenmaal binnen in de tent zien we dat we naar het eerste onderdeel zijn gegaan, de tafel der toonbroden. E nós trata e prome pang, que nós toca e círculo sagrado. Dus toen hebben we het eerste brood doorgenomen en het symbolisme erachter. Círculo sagrado is a sacred circle. Aan het heilige cirkel. Ja, is pensa para die individualiteit nan die cada En ook hebben we besproken de individuele delen van elk ander. Ayer nós vamos die rol die je hende hamber. Gisteren hadden we het over de rol van de man. Ja, is voor die tata, por ejemplo. Dus bijvoorbeeld van de vader. E nós queda na onda. Quem corda. En wie weet waar we zijn gebleven. Aha, nós queda ja, is men die we stay tuned dames nang, nós chega boso. Oké, dames, vandaag komen we op ons thema. Nós hebben aqui que pang te visa nos awe pa edama nang. Oké. Dus vandaag zullen we bekijken wat het brood zegt tegen de dames. Juist. Nossa mira, nossa papiera que tem crisis de que tem pouco gente humble.
We hebben gisteren besproken dat er een crisis is doordat er te weinig mannen zijn. E snang kutei entre nang poco di nang te assumir a responsabilidad. En degenen die er zijn, weinig van hen nemen hun verantwoordelijkheid. Ja, is nossa bisa era or bota ripara kuti mas sende moe. Kwende homo kuta We hebben gisteren besproken dat er meer vrouwen zijn kuti interesse dinge kosan di Dios. die interesse hebben in de dingen van God. Moe mes te predica. Vrouwen preken, Moe bon ja canta, oké, great, pero predicar Zingen. of hasi certo trabalho não pisar kuti ende homo tingo hasi. zware werken die eigenlijk de mannen horen te doen. Diaconesa was oma di bijna in diacono. Te moe mes tingo hasi trabalho. Diaconessa. Diaconie. Diaconie, juist. De diaconessen, want er zijn minder diakonen. Juist, que men tem crisis, no? Dus er is een crisis. Ok, pero de um caso assim, e pergunta de Bira, Kiko e moe mesterasi? Dan in zo'n geval, dan wordt de vraag, wat moet de vrouw dan doen? E tenho tuma e rol die hende hamber over. Moet zij de rol van de man overnemen? E tenho tuma rol die esposo, bisti e perci di esposo. Moet zij de pet opdoen van de echtgenoot? E te tenho que funcionar como cabeça para sombra e amo mes notasi lo que cabeça de casting quase. Moet zij dan de hoofd des huizes worden, omdat de man die rol niet op zich neemt? Ok, laat me poner assim aqui, so, logicamente, nosso margenis lota bij um tema over je aqui. Oké, ik ga het even zo zetten. Onze broeder Argenis zal het hebben over deze thema. Ja, dus me nota bij muito deeper punto aqui. Ik ga er niet te diep op in. Ok. So, kita passa, a um dia eu tenho com, hasta aí no momento, vira pastora. Dus wat er gebeurt vandaag de dag is dat zelfs vrouwen pastoor worden. Ja, is dan vira anciano, of prome anciano mesmo. Ze worden zelfs eerste ouderling. Pero lá em poner assim aqui, Deus o consante poner na orde. Maar ik zal het even zo zetten. God zet zijn dingen op orde, heeft zijn dingen op orde. Juist, dus é de nota maneira a mim que assim, da maneira Deus quer e coisas worden assim. Dus het is niet zoals ik wil dat dingen verlopen, maar zoals God wil dat de dingen verlopen. É ético tem uma ausência de rende ambo, dingen trabalho de Deus. Het feit dat er een afwezigheid is van de mannen in het werk van God. Nota pone que moe tinko tuma e rol de rende ambo over. Betekent niet dat de vrouw de rol van de man moet overnemen. Juist, e lo qual que rende moe tinge assim. De caso aqui. Juist. Wat de vrouw in dit geval zou moeten doen. Se esposo nota assumir su rol. Als de echtgenoot niet zijn rol op zich neemt. E me se por riba su esposo den oração constantemente. Moet zij haar echtgenoot dan constant in gebed brengen. Courage perhasi su trabalho. Hem bemoedigen om zijn werk te doen. Ja, so timbe ting moe eigenlijk een beetje courage nante juda nante critica e ambu baie massa bou. En in sommige gevallen is het zo dat de vrouw de man bekritiseert en hem van zijn rol afhaalt. Ja, dus courage den lo qual go saque tá bom, puxe, mostreco e bopor, assim. Dus bemoedig hem in wat je weet waar hij goed in is en blijf hem bemoedigen. Ja, isso é corabão, nós também temos que sustentar moe. Want wij hebben ook de steun nodig van de vrouw. Encorajamento de parte de nossa esposa não. Bemoediging aan de kant van onze echtgenoten. Oké, laten we een rato para me Pedro dan 3:1. Oké, we gaan nu de eerste tekst nemen. 1 Petrus.
3:1. Juist, 3:1. 1 Petrus 3:1. Yes. Dus we gaan kijken pang de biso no sabe. We gaan bekijken wat het brood ons zegt vandaag. Ok. 1 Petrus 3:1. Pedro, 3:1. Pedro 3, Sí, versículo 1. versículo 1 só, não? Sí. Ok. Na mesma maneira, vosso esposa não, seja sumiso na vosso mes esposo não, para se algum de não desobedecido na palavra, não provardo ganhar sem palavra para meio de conduta de não esposa não. Tremendo. No se mire, dama nang, que mendi nos powardo ganar Kiko, sin palabra. Dat simplemente, sí, sorry. Dus vrouwen, hier zegt de tekst precies wat er gedaan moet worden. Juist, no nos comende ambo, En wij als mannen powardo ganar sin palabra. kunnen zonder woorden gewonnen worden. Door die conducta die nos esposan, door die hende muenang. Door de houding van de vrouw, dus Ja. de vrouwen. Correcto, pues agora bom, hiera e dama na goza machar genis. Dus gisteren hebben de vrouwen ervan genoten, Argenis. So na, ambo na waru sutam, de verat? Want de mannen werden Gezwiept. Pero ave no se bolte blachi, no se bolte vandaag medalha. hebben we de bladzijde omgedraaid, de Zo. medaille omgedraaid. So ave Dios te papi que muenan, en don tiki kende ambo nan den final. En vandaag praat God dus met de vrouwen en een klein beetje over de mannen aan het Ja, eind. gaan dan sorry, een tikkie toch. Certo. Uiteindelijk toch. Oké, Dus dus. alsnog worden de mannen aan het oor getrokken. Juist. Você é Deus se nos responsável com o bem. Pero God oké, zet ons verantwoordelijk op, hoe juist. dan ook. Que mandi emuwe no meste bij comissa zeurke in de ambo. Emuwe gusti Dus ko de yo vrouw moet bibe. niet gaan zeuren tegen de man, want dat gebeurt vaak. Juist, emuwe te bom dingen koi. No sabe Vrouwen bom. zijn er heel goed in. Juist, pero pensei e Pedro de visa pa guardo gana sin palavra. Daarom zegt Petrus dat hij gewonnen kan worden zonder woorden. Palavra no me se ta hopi bia. Je hoeft niet veel woorden daarvoor te gebruiken. Juist, laat ons bam back ne texto de ayer con nossa série com Provérbio 31, 10-12. We gaan terug naar de tekst die we gisteren hebben gelezen. Spreuken 31, Yes. 10 tot en met 12, yes. 10 tot en met 12. Spreuken 31, 10 tot en met 12. Spreuken 31, 10 tot en met 12. Yes. Como é virtuoso quem porém a sombra é bal mais curubi. Coração de seu esposo está confia em Deus. E seu esposo não tem falta de ganache. E está assim bom na seu esposo e não malo. Tur é dia não de subida. Alright. Dus, lo que Dios está buscando ahorita con muenan virtuoso. Oké. Dus wat zoekt God vandaag? Een goede vrouw. Juist. Abo, pergunta tá, quem por haye? Maar wie kan haar vinden? Oké, não sabia se voi hende ha muita scarso, de verdade? We zeiden net dat er weinig mannen zijn. Pero oké, tem hopi in de moe. En er zijn heel veel vrouwen. Pero den tour e muenan tem parco de moe virtuoso. En in die hoeveelheid vrouwen zijn er een paar die virtueuze vrouwen zijn. Goede vrouwen zijn. Juist, pessoa, versículo te puntra, quem por haye, que me eta scars. Want de vers vraagt wie kan haar vinden. Dus het is schaars, het is poco. Ze zijn weinig. Juist, maar mire que men tem scarsità também, pero di moe virtuoso. Dus er is ook een schaarste aan een goede vrouw of virtueuze vrouwen. Juist, pessoal, wak, awo moe virtuoso, escucha bom, e coração
de su esposo. Steven, voor herhalen? Sorry. Ok, dus ele moet virtuoso avo, Dus de goede vrouw nu, e coração de su esposa te confia dentro. de hart van haar man vertrouwt op haar. De con te confia dentro. De con te En confia hoe dentro. vertrouwt hij op haar? El texto de que dice, y su esposo lo no tiene falta de ganache. De tekst zegt verder dat haar man nergens gebrek aan zal hebben. Ja, es que man, moet virtuoso e humble por depender, por stens ribeje. Dus deze goede vrouw, de man kan op haar leunen, kan op haar bouwen. Ja, is por confiar, que man, moet gewoon zo dubbel, pero no moet. Que man, Dus hij kan haar vertrouwen. De vrouw is zijn naaste, is zichzelf, maar als vrouw. ja, is que man, echt het hoopje close kunnen. Dus hij is heel dicht tot haar. Ja, is het, moet eten si bom so na su esposo. E não En malo. zij doet hem goed en geen kwaad. Wak, hoop je matrimonio te quebra também ave door die ausência de mulher virtuosa, meneer Bissoy. Heel veel huwelijken vandaag slagen niet doordat er een gebrek is aan virtueuze vrouwen of goede vrouwen. Ok, dus esposo te bij, por ejemplo, la que mucha nang, Dus de man verlaat haar met de kinderen. pero te confia que mulher te cuida pe yunang. En hij vertrouwt erop dat de vrouw de kinderen er goed voor zal zorgen. Ok, so segundo Gênesis capítulo 3, está gente homem te primeiro ganador de pão para a casa, provedor. Volgens Genesis 3 is de man de broodwinner. Of ja, Genesis 2 também. Genesis 2 também. En ook in Genesis 2 zien we dat. Ja, se zit primeiro, depois Genesis 3 se vira acusador e sofrendo. Dus eerst in Genesis 2 en daarna zien we terug in Genesis 3 met de zweet. Ja. Met hard werken kan hij zijn brood winnen. Ok. Agora, vamos ter que mais de Provérbio no capítulo 2. E nós vamos seguir We gaan nog iets dieper. We gaan naar Spreuken, hoofdstuk 32. Sorry, hoofdstuk. Hoofdstuk 2. 3. Hoofdstuk 2. Hoofdstuk. Vers 2. Welk hoofdstuk? Hoofdstuk 3. Hoofdstuk 3. Ja, hoofdstuk 3, vers 2. Nou, me diz lá com correto. Ja, hoofdstuk 3. Nós vamos seguir ampio e ribe e moe. Aqui na lá, diz lá correto, versículo 20. Me diz lá hoofdstuk 3 meeting. Hoofdstuk 3, vers 20. Me diz lá algo rápido aqui. Se quer se meeting net algo do best me dilande aqui. Is momento. Su audio. Ok, lá me waktis rato, sorry. Só tem coisa bruada em outro aqui. Ok, lá me diz ele, lá me lê saque, então me tebe wakta na onda. Só me escrevi versículo robes. Spreuken 3. Ja, Versículo wat de boodschap Steven. Vers 11. Caminho visa eta abre sua boca com sabedoria. E não me diz só esse artigo, mano, mas buscar louco de minha Bíblia aqui. Tem que doen Romano een vers correcto, não? Ze diz. We zoeken naar de juiste tekst op het moment. Ja, dan ga ik rapidamente. Ok, provérbio me quer estar 31. Ok, 31, 26. 26, ja. Yes. Spreuken Yes. 31, 26 misschien. Yes, laten we bij 31, 26. Ja, zie. We gaan naar Spreuken 31, vers 26. Ja, se vai com algum versículo din saque. Ok, let's say para mim, 26.
Ela abre sua boca com sabedoria e confiança, carinhoso, taribo sua língua. Ok, punto número 1. Emuwe virtuoso. Ave noite damanang. Você reconheceu mesmo em versículo 26? Dus, dames van vanavond, herken je jezelf in deze vers dat we lezen? Ah, o ora bo abre bo boca te sabedoria te salivoje. Wanneer je je mond opent, komt er wijsheid uit. Ciança carinhoso, tariba bolenga. Vriendelijke onderwijs je op een vriendelijke manier. Lá me responder isso aqui. Kiko tá é arma mais vervelho que ele moeda carga. Ik zal het even zo zeggen. Wat is het wapen dat de vrouw met zich meedraagt? Ah, você sabe qual é dat? Wat is dat, Tiffany? Wat is dat? Tá não se vira de chat aqui, dama na meta quando está. Dan samen. De dames antwoorden zelf in de chat hier. Ja, ada Kiki antwoord dat Tiffy. Wat is het antwoord? Wordt aan mij gevraagd. Dat is lekker dame quando está. We gaan even kijken wat er in de chat staat. A mim te visa nada, Argenius nós não te vise. Se lekker naam me We vise. zeggen nu niks. Ik laat het aan de Ja. De chat zegt. Tem duas damas que tem aqui tem arma mais potente de Nuena. In de chat wordt gezegd mond of tong. Ja, wel sim. Het is chique, pero het is velo. Tudo sendo monde na candela. Ei, tava te Ana tinha net. Teve dit aan wel eens tremendo. Dank je wel eens. Ja, Iori, dan te biser geen is goed aan onze bise. Dank u wel voor het lezen, Tiffany, want dan zeggen ze niet dat broeder Steven of broeder Argenis het hebben gezegd. Oké, dank je dames. Oké, dus is zeta e arme te PC is sabio bisele. Dus dit is het wapen en daarom zei de wijze deze woorden. Kusinanga bie mes, natingo bie ku Als ze het sabedoria. openen, dan openen ze het en dan geven ze wijsheid. Ja, is sinyansa carinhoso tingo flui sali voor die ribersulenga. En vriendelijke onderwijzingen of geliefde onderwijzingen komen uit haar mond. Oké, G3 zo miro margenis, versículo G3. We gaan nu naar vers 13, Spreuken 31 vers 13. Yes. Je bedoelt hoofdstuk 31 vers 13? Sí, camino está hoy mes, pero versículo G3. Ok. Ela busca lana e lino. E com gosto, ela traz o sumang. Alright, oké. Emu we virtuoso aqui. Argenis, então we kuda sindo wak Netflix in der dia. Dus deze goede vrouw, is zij een vrouw die alleen maar Netflix kijkt? Botan je sinta piri ba outro conta que de vela unha in der dia. Ja, zie. Zie je haar met gekruiste benen op elkaar zitten en Nagels te veilen. en nagels te veilen elke dag? Hele dag. En elke dag ook. Oké. No, het visa eta gusta, het visa iku gusto eta tra kusumanang. En de tekst zegt, en met vlijtige handen spint en weeft ze. Ja, is que en no tu mu flojo, eta tra, eta move dingen kas. Want dan toch delícia tá zie. Juist, ku gusta, te visa, ku Ze is gusta da geen tra. luie vrouw, dus ze doet het werk in het huishouden en ze doet het met enthousiasme. Juist. No obliga, pa more te siente, verdad? Onverplicht, met liefde doet ze dit. Oké, versículo 19, miro margenis. We gaan naar vers 19, broeder Argenis. Kiko mas. Ela tem carrete pahila den su man e su dedo nanta gara espul. Oké, que mendi, eta cose su panha pa su yunan su kasa, eta care, eta ambe. Dus ze naait haar kleren voor haar kinderen en haar man. Dus ze geeft om ze. Awo, wake sa que wo, versículo 27 genis.
Vers 27 gaan we nu. Que Tremendo mais? texto. Esta tiene el camino de su familia bom na vista y no te come pan de floedad. Tete bize. Awo wak. Ora bot wak, se nós cinco, não, essa aqui não, me te bem se diz comparação, não mal Ik compreender ga o que nu me te een visa. vergelijking maken. Ok, não mal compreender o que me te visa. Begrijp me niet verkeerd. Wak, als ze dingen reino animal, Dus zelfs in het dierlijk rijk, se você ter bom cachorro para boar Als je- bocas, als je een goede hond nodig hebt om je huis te bewaken, Un cachorro nuevo de un bon. juist. Vamos ver? moet je een vrouwelijke hond zetten. Mas wak, me tocar bia, ene tá avisando. Ik kan me een keer herinneren dat iemand tegen mij zei, Eu digo, Steven, wak cachorro hambo, bonome se wak cachorro hambo. Maar zo fácil ladrón de dentro bocas. Je moet geen mannelijke hond nemen. Ladrón de dentro bocas. Want een dief kan zo je huis binnen betreden. Nada lá cachorro of cachorro los passa, tu realmente nada corre vai. Ze laten een lopende Zie. hond voorbij lopen en alle mannelijke honden gaan achter haar aan. Nada nada bula dentro bocas. En de dief komt dan in je huis. Pero cachorro moe, master. Maar een nada. vrouwelijke hond, Juist, de master wak nada wa bocas scherpe wou. ze houden je huis heel scherp in de gaten. Bom beesten aan ding. Ze hebben goed zicht. Mueta mira senhora conosco me não muita mira. Tem third, conheço trouve sexto sentido. Vrouwen zien wat mannen soms niet zien. Ze hebben een soort van 60 zintuig. Juist, que men die Deus creëerde me com dom special. Dus God heeft de vrouw geschapen met een bijzondere gave. Dat pensei nós me gene moe também. Não me stay nós também Daarom hebben we logicamente. ook de vrouwen nodig. Dus e moe door que te bewaak su cas e não por te flow. Doordat die vrouw dus scherp toezicht heeft op haar huis, is zij niet lui. Ok, versículo 14, que comas? Vers 14 nu, wat zegt het nog meer? De esta manera, barco nandi comerciante, esta 13 su comida for de leu. Ok. Dus e moe aqui também barco comerciante, eta bom de financias. Dus ze is goed in de financiën als een schip van een koopman. Ja, is que men die dan is ora falta code em cas, puntre moe. Exato gos. Dus als er iets mist in het huis, vraag aan de vrouw, ze weet alles. Ok, abo tem puntre, dus que nos incumbe. Dus não falta la munchi, falta kiko, falta saki. Dus als jij vraagt, oké, wat eten we? Dan zegt zij tegen jou, oké, dit hebben we nodig, dit hebben we nodig, dit hebben we nodig. Ja, is nós comendamos tenho dias de quadro, nós tenho kita nos pet, e moe te bom neko aí. In dat geval moeten wij als mannen onze petten afdoen en dit overlaten aan de vrouw. Want de vrouw is er hier heel goed in. Ok, nós estamos back, ribe parte comerciante, pero banco é de 5. We komen terug op het schep van de koopman, maar we gaan nu naar vers 15. Ok. Esta lanta mientras esta noche ainda, y ta duna comida na su familia, y tarea na su sirviente na. Mire, que men die oren wat wakte, e moe te bom dingen koi tambe. En de ander tambe, hoe je nou bom zie, bom te te. Dus de vrouw is hier goed in. De mannen kunnen er ook wat van, maar de vrouw is hier heel goed in. Juist, pas maar die kom, e moe te tarea a dingen hogar. Want de vrouw heeft de taak in het huishouden. Juist, het e homo tingu sali pe proveer pe su kas bimbek. En de man moet het huis uitgaan en daarna weer terugkomen om zijn brood te winnen. Juist, dus junto aan te complementar outro dentro bom pa e kas não falta nada. Dus samen werken ze eraan zodat het huis niks mist. Ok, eu ban um cita o. Daqui En we na. gaan nu naar een citaat. Ok, vamos aqui que hermano vai de visa para lo que te trata e comerciante de versículo. Como se le sea trove hoy? Lei waka trove, parte Vers comerciante, 14. não sei que. Sim, verso 14. Juist.
O bang waki te bisa de quadro aqui. We gaan kijken wat Ellen White vertelt over vers 14, wat we net hebben gelezen over de schip der koopman. Ok, esse primeiro Peter Gens, me esse é de 2, poder esse de 3. Of, sim. Não mestre ajuda outro. Não considera verdade para ter e cordão de carteira firme, negando bo de duna bo esposa placa. Ok. Agora, me sabe Ze de moeten traduzir. elkaar helpen. Neem het niet als waarheid om de touwen als heel vast te nemen en je vrouw afwijzen of weigeren om haar geld te geven. Ok, in que sentido? Dus in welke context? Ok, você é moe, logicamente, é te cuida para ding, toch? É te Dus mantener de vrouw, ding. logischerwijs, ze zorgt voor binnen het huis. Pero é moet te proveer. En de man is de kostwinner. Juist. Dus é moet também tem que doen su casa algo, para o que te trata. Dus- Sem. Dus de man moet de vrouw ook wat geven, in dit geval geld. Ok. Agora, me diz isso aqui rapidamente. Ik zeg dit heel even snel, Você promete que não siga beleza. voordat we verder lezen. Wa, geração a maioria be, die kon é coisa que te sina difícil a vendia. Een van de redenen waarom dit tegenwoordig zo lastig is, Ok, que é moe e homem tem que tra. dus dat de vrouw en de man moeten werken. Mas hobby be não tem uma preparação. Hobby be nós não a preparar para mim que nós kan chegar no matrimônio. Dus heel vaak is het zo dat we niet voorbereid waren voordat we in het huwelijksboot zijn gestapt. Timber nós drenta que deve nan eigenlijk dingen matrimônio. Eigenlijk, of soms komen we met schulden in het huwelijk. Na modo que a outro dois cinco traços sem não te chega. En dan betekent het dat beide moeten werken, want anders halen ze het beide niet. Of nós te gasta mais de lo que nós tem. We Nós we te gasta. geven meer uit dan dat we hebben. Juist. Então esse aí da pone que eu gar também do começa a virar instabil. Agora. En dat zorgt ervoor dat het huishouden ook instabiel wordt. Vooral se tem Yunan dingen assunto, pior ainda. Nog erger als er ook kinderen in het huwelijk zijn. Dus mama tem que tra, tata tem que tra, quem te wake Yunan. Want mama moet werken, vader moet werken, wie zorgt dan voor de kinderen? Ora não bem cas, tu dota cansar, eu tenho que vai outra caminho so, não que drumi, não tenho que drumi. Wanneer ze beide thuis komen, zijn ze moe. En dat betekent dat de kinderen vaak ergens anders moeten, want ze zijn moe. Ze willen ook slapen. Para ter Yunan contento, você compra videogame quizás of algo, doen muito para seguir para drumi. Om de kinderen tevreden te houden, koop je misschien een videospelletje, zodat ze bezig kunnen zijn en dat jij kunt slapen. Ja, espero que nota eu garco Deus desenhar petasini. Maar dit is niet wat Gods gedachte was over een huishouden. Juist, vamos seguir lezen, senhor. De bisa, meester, escute bobo, meester laga su esposa suma semanal. Ja, cita semanal wat te cobren, toch? De citaat zegt verder, hij moet een bepaalde hoeveelheid wekelijks aan zijn vrouw achterlaten. Oké, laga a mi bisa de mi palabra mensual, si no está cobro mensual. Ik zeg het even in mijn eigen woorden. Als we wekelijks, Maandelijks. Maandelijks. Geld binnenkrijgen. Juist, dan wordt het maandelijks. Het importa semanal, hoor. Dus in dit geval wordt het maandelijks en niet wekelijks. Oké, e laga é assim lo que é que placa aqui. En laat haar doen wat zij wil met dit geld. Oké, nós bem bekri we pidi beki. Niet lagi We open komen zo assim. terug op dit gedeelte. Sim. Riba parte que beleza mensuale, Sim. of eigenlijk semanale te poner. Sim, correto. Meestal het tempo, so carbon, cita que a horas que biopia aí passar. Sim. Anto Een
Zie. Een puntje, zoals dit citaat, dat hier staat wekelijks. We moeten wel rekening houden dat dit in een andere tijd was. Ja. Ja, dus door dit tempo que eigenlijk maioria gente tava te cobra semanal of cada 12 man, quincena nos teme. Juist. Ja. En in die tijden was het gebruikelijk dat ze wekelijks of om de 2 weken werden uitbetaald. Ja, is dat que meestal la bira, maioria kan mensual. mensual. Juist. Correct. Tegenwoordig is het grotendeels dat er maandelijks wordt uitbetaald. Yes. Assim me. Awo, ito sige bisa, bo no adune oportunidad para ejercer su tacto of su gusto. De citaat zegt verder, je hebt haar niet de mogelijkheid gegeven om, ik kan het niet zien verder, de tekst. Ja, su tacto of su gusto, dus su wil. No alage ejercer su wil. Je hebt haar niet de mogelijkheid gegeven om haar wil uit te oefenen. Juist. Pa sombra bo no a realizar na una manera adequada. Want je hebt niet op een toepasselijke manier beseft Agora bem, cu uma esposa mestre ocupar. dat een vrouw zich bezig moet houden. Bo esposa tem mente excelente e balançada. Je vrouw heeft een welgebalanceerde mentale capaciteit. Ok, agora bom, avo bambeca vo, pessoa te visa, lage assim lo que e que cu e placa aqui. Wat we eerder hebben gelezen, laat haar doen wat zij wil met dit geld. Avo que mena aqui nampa, cu emu wetingu gaste placa na kiko kuta? Wat wordt hier bedoeld? Moet de vrouw Juist. zich het geld gewoon uitgeven aan wat dan ook? Shopping te dier, iba, kon je mijn site net over geen is? H&M, Kiko, amizade. De hele dag shoppen op H&M of Juist, hè? Juist, kon je mij wat metro? AliExpress. Sim, esse aí. AliExpress? Juist, não, te sei te pa beginan, agora bom. Nee, deze tekst heeft het niet daarover. Nós vamos piano de que tu vai gemoe pirtoso. We hebben het over de goede vrouw, de virtueuze vrouw. É moe cristiano que tem uma mente excelente e bom balançar. De christelijke vrouw die een excellente en Ja, een gebalanceerde gedachte. gebalanceerde mentale capaciteit heeft. Juist, dat is palavra. Avo, versículo 4, que deve se trove? Esta maneira é barco nandi comerciante. Wat zegt vers 14 ook alweer? Zij is als de schepen van een koopman. Esta 13, su comida for de leu. Mire contexto. Ze brengt haar eten van ver. Que me ora que esposo te provee e te doen een parte de entrada. Dus wanneer de man, de kostwinner, een deel afstaat aan haar vrouw, aan zijn vrouw, E moer aqui saco e te maneja e sen, patin dispar, patin di saki, pesaya. weet de vrouw hoe ze om moet gaan met dat geld. Om te sparen voor dit, voor dat, voor dit. Ja, is logicamente, we komen chimis leuk bebisti, bij iglesia, sali con Logischerwijs ook om mooie kleding te kopen om mee naar de kerk te gaan. Ja, is pelusi bonita, pa su casaco, su yunan. Om uit te stralen voor haar man en haar kinderen. Ja, dus e po maneja e placa con not in falta di nada, eu amo po conferire moe. Dus ze kan haar geld zo onderhouden dat er nergens gebrek aan is. Dus de man kan op haar vertrouwen. Juist, awo kimada sige biser genis, doe na bo esposa. Wat zegt het nog meer? Ay, yo mi no poner si te pantalla, te bien. Ja. Dank u. Ja. Ok. Duna bo esposa parte de placa que você receber. De citaat zegt verder. Sí, sí. Sim, não, transfirma. De citaat zegt verder, geef je vrouw, je echtgenote, een deel van het geld dat je zelf krijgt. Ha. Laga eting esaki como su mês e laga eting esaki como su mês e lage usa esaki maneira é que. Laat haar dit zelf behouden en laat haar dit zelf gebruiken zoals zij dit goed ziet.
E mestre queda permitir para usar em meio não que estava a gana maneira de sua opinião estava a considerar melhor. Ze moet, het moet haar toegestaan zijn om dit te gebruiken, dus de middelen te gebruiken, in haar mening, dat zij zelf als goed ziet. Então, bisa, se estava a ter suma para usar para o mês, sem ser criticar, Dus als zij een bepaalde som heeft om te gebruiken voor zichzelf, zonder ervoor bekritiseerd te worden, elo aqui está peso grande voor de sua mente. zou zij een zware last van zijn gedachten afdoen. Juist. Pessoal, die kon wak. Te liever nog, cara. Bom, esposo te doen algo para su mês. Want zij is vrij, want de echtgenoot geeft haar wat ze nodig heeft. So, cara, bom, emo weta trabajando, pero den cas. Want de vrouw werkt, maar binnenshuis. Tur dos, su trabajo te importante. Tanto de ambos como Allebei emo. hun werken zijn belangrijk, zowel van de man als de vrouw. Pero wak, pensei, en die hoop mo weta bisa, mi meeste bij tra. Daarom zeggen heel veel vrouwen vandaag de dag, ik moet gaan werken. Juist, pessoal, mi não te depender de banho en de ambos. Want ik ben niet afhankelijk van geen enkele man. Die me que se saque mi te zie. Wanneer ik dit wil doen, doe ik dit. Die me que cumpre saque mi te cumpre com mi mes placa. Wanneer ik dit wil kopen, dan koop ik het met mijn eigen geld. Wat die kongen wat Dios te bote kos netje de balança. Zien wij nu hoe God dit netjes in balans zet? Pero con inimigo também cambia inteiro panorama de Kiko tu matrimonio. Maar hoe ook de vijand het hele panorama heeft gewijzigd. Juist, de Kiko tu matrimonio. Gewijzigd van hoe een huwelijk eruit hoort te zien. Correcto, pero pensei, Dios te llama nos para back na een modelo correcto de Kiko tu matrimonio. Daarom roept God ons op om naar het juiste model, het goede model, terug te gaan. Van wat hij als eerst heeft ingesteld. Correcto, wak. Hopi be, mayor nang a info kariba, hiba na yu, pa na yu te bong din school, bong din Kiko te great. Heel vaak hebben ouders hun kinderen aangemoedigd of naar scholen gebracht om hun te helpen met educatie. Je dan op een master ding administratie, ding zaakje, ding saia. Om het uiterste te halen in administratie of in elk veld dan ook. Pero ora nang llega na tin na hogar, nang po administrar na hogar. Maar wanneer ze hun eigen huishouden hebben, dan kunnen ze dat niet behouden of onderhouden. Paso na no hanya e opvoeding Want die opvoeding hebben ze niet gehad. Unico opvoeding ko lang tinta di school. Enige opvoeding wat ze hebben is dan van school. De beserva wa bong hopi je hene muenan di antes. Dus heel veel van de vroegere stellen Nanta wat as Turcos, tu kon amborase. Hindi ang konden mengo. ze alles. Hindi ang mengo. Zo ook de man. Paso nata waro di train fe chiquito. Want ze werden vanaf kleins al getraind ervoor. En te horen aan casa, na por draai de hogar. Tu dos. En wanneer ze dan trouwen, kunnen ze in het huishouden werken. Tu dos postrika paña. Tu do po Ze kunnen cucina. allebei strijken, ze kunnen allebei kopen. Ah, weet je no, bestel Kentucky com McDonald's e bimbana kas. Vandaag de dag bestellen we Kentucky of van elk andere plek. Ja, zo wat je nos mis te comendo vegetal, de verdad. En we horen eigenlijk vegetarisch te eten. En dus se requerir un preparación, de verdad, un gewoon un En dat- bel pidi. Ja? Dat vergt een voorbereiding. Ja, ze zijn er gewoon kon ze met fast food. Nou, ze daar preparar food, wat je prepareren. Het is geen fastfood, maar het is voorbereid eten. Juist, Het wordt dus- voorbereid. Juist, dat we de educatie bezig. Oké, van welke citaten kunnen we Argenis? No spoor. We gaan nu dit citaat bekijken, broeders en zusters.
Steve, me tá maar over rato se na parque nesse lá e tinko. Ok, no preocupa. Dale no. Bom, nós por vista seguramente que é dever não distintivo de gente moeda mais sagrado, mais santo que é som de gente homem. Guarda un rato, We kunnen met zekerheid zeggen dat de taken. Mag ik de citaat Ah, sì, weer sì. Ja. Sorry. We kunnen met zekerheid zeggen dat de taken, gespecificeerde taken van de vrouw, het meest heilig en toegewijd is dan degene van de vrouw. Ok, want un rato. Van de man, sorry. Juist, correcto. Que hermano vai te explica aqui, não? Isso é uma boa pergunta. Wat legt zuster White hier uit? Mas eu suppose é uma torta é sacerdote de casa. Want de man is toch de priester van het huis. Su trabalho é santo. Su trabalho também é santo. Zijn werk is toch heilig? Ja, is você agora Zijn werk is toch ook heilig? E tem que ir sua família através do santuário. Sim, não se estuda. E tem que ir no âmbito do sacerdote. Tem que ir Hij sua moet família. zijn gezin begeleiden door het heiligdom heen. Para topar com Deus em lugar santíssimo. Om met God te ontmoeten in het heilige der heiligen. Pero hermano vai te bisa que e gente não é seu trabalho mais sagrado. Maar zuster White zegt dat het werk van de vrouw nog heiliger is. Em que sentido? In welke vorm, in welke context? Ok, sigue lezen para mim, irmão. Lees maar verder. Que mulher tem que realizar? Esta bisa laga é mulher realizar a santidade em seu trabalho e com força e temor de Deus assumir a missão de sua vida. Ok, waar een rato. Laat hermana traduzir. De citaat zegt verder: laat de vrouw even kijken. Laat de vrouw beseffen hoe heilig haar werk is en met kracht en vrees voor God haar missie in haar leven op zich nemen. Ok, want een rato, zomba, hoop ja, e gente mulher te pensa que ser, of ting, natuur. Heel vaak is het zo dat vrouwen dan denken, of niet alle, maar sommige. Wat, se me chega na um anciano de igreja, então é Dat sempre als trabalho sagrado. Dat als ik tot een ouderling van de kerk word, dat het heilige werk is. Se me vira motivational speaker, então eu me dá conta. Dat als ik een motivational, een bemoedigende spreker of spreker word, dat ik dan wel tel. Dus eu me dá een petje, want é verdade, geen likes, com share, com followers. Dan ben ik in beeld. Like, dan krijg ik erkenning. Juist, followers, 1K views, 2K, 2000 views op Facebook. Hoor dat? Hoor het niet. Oké, nu wel? Hoor mij, 1, 2, dus als ik 2000 volgers krijg. Juist. Ah, maar ik heb wat in delay, né? Oké. Yes, oké. Sim, oké, dat draait je weg, sim. Sim, dus alguns chegam a estar pastora também, ok? Dus sommigen worden zelfs pastoren. Pero ok, Kiko de com é trabalho de uma moeda mais sagrado de sentido que de homem. Maar waarom is dan de taak van de vrouw nog heiliger dan die van de man? Ok, continua para mim, irmão. Lagi educação yunang pananta útil dentro mundo aqui e de hogar den mundo melhor. Ze mire? Laat haar kinderen zodanig opvoeden dat ze kunnen dat ze nuttig zijn in deze wereld. Juist. En een huishouden kunnen hebben in een betere wereld. Sim, juist. De outra palavra de cielo. De verdade, para alcançar el reino celestial. Met andere woorden, dat ze de hemel bereiken. Juist, maar zo hak. Dan denk je, het tata te proveer voor zijn familie. Dus terwijl de vader de kostwinner is van de familie. E dama awor te prepara e yunang
Pa e reino celestial, pa forma ng karakter. Zal de vrouw haar kinderen opvoeden, voorbereiden voor voor het hemelse koninkrijk. Juist, als die homeschooling kunang. Door middel van homeschooling, Juist. opvoeding of scholen. Juist. Culto que muchanang. Momenten van toewijding of devotional. Juist, lezen Bijbel que muchanang. Kanta kunang, hunga kunang. Met ze zingen, met ze de Bijbel lezen. Salikana kunang de naturaleza. Samen met ze gaan lopen in de natuur. Juist, que me mama eigenlijk, dat je prome maestra, Ellen White bisa je muchanang. Dus de moeder is eigenlijk de eerste leraar van de kinderen. De lerares van de kinderen. Este es un gutin que ayuda pe mucho que crece. Sowieso we tata también te ayuda, claro. Pero mama te prome. Dus de vrouw helpt het kind te groeien en ontwikkelen. De vader heeft hier ook een rol in. Maar de moeder zorgt hiervoor. Correcto, pues carabón, es mucho mayanjos que te un servidor de Dios. Want dat kind wordt later een dienaar van God ook. Juist, no se corre Ana toch, de escritura, Ana, une la hiba so yo. Ana? E di ora, sì, Ana, de escritura. In de Bijbel. Ja, me pingo biseva so nostro, maar Ana también online. Que se video specifica. Ik zeg het heel, we hebben ook een zuster Ana online. Juist. Dus, het bisa sing, ela primiti Dios que lo hiba so yo, de presencia de Dios. Zij was een voorbeeld, want ze heeft beloofd haar kind te brengen weer in Gods dienst. Espírito profecia bisabo, ora que so yo ta de presencia de Dios. De boeken van profetie vertelt ons dat wanneer het kind in dienst was van God. Que sua mama dava assim, cose paia, hibapa, suyu. Wat deed zijn moeder? Ze maakte kleren, ze naaide kleren om voor hem te brengen. Que me nota ta Ana, nota ta mama flo. Maar weer? Dus Anna was geen luie moeder, zien we dit? Oké, que comada sigue bis hermana, te abo. De medio. En medio de tu atividade de vida, é dever mais sagrado de mama tá kusuyunan. In het midden van al haar alledaagse activiteiten in haar leven, haar meest voornaamste heilige taak van de moeder behoort toe aan haar kinderen. Pero quanto viaja é dever aqui te queda parada por seguir algum gratificação egoísta. Maar hoe vaak is deze taak, hoe vaak blijft deze taak staan om persoonlijke, egoïstische doelen te behalen? Juist. Dus ook, hoop ik ja, mama tinko sa, of turko da mama me se sa. Heel vaak als moeder moet je weten, beseffen. Que het trabalho wat daar zit is sumamente valoroso. Dat het werk dat je doet ontzettend van veel waarde is. Dus wat ajuda preparar gente per reino celestial dembocas mes. Want je helpt met het voorbereiden van mensen, in dit geval in je eigen huishouden, voor het hemelse koninkrijk. Pensei nossa comissária que é de Hamburgo, bisando. Daarom begonnen we gisteren met een man, zeggende. Para mostrando que homem tem que estima sua esposa. Zeggende dat de man van zijn vrouw moet houden. Valorar sua esposa. Haar waarderen. Pessoa eta cuida para sua yunang. De verdade? Want zij is degene die zorgt voor hun kinderen. Então moe meses waru ser estimar, meses sa mita apreciar. Door de minha esposa. Zij moet weten dat zij geliefd is, dat zij gewaardeerd wordt. Juist, então eu batanya que moe nota bij busca algo outro para si. En dan zie je dat de vrouw niet iets anders zal gaan zoeken om te doen. Pehanha elogio para sentir bom. Om zich waardevol te voelen en zich goed te voelen over haarzelf. Você dentro sua casa de waru estimar valorar.
Want in haar huis wordt zij liefgehad en gewaardeerd. Ok, vamos lá com um citato mais aqui. Agora vamos ter que dizer um do treino e você met a hoop in anta. Que mais is We geweest? gaan nog een citaat bekijken. Ik pak alleen een paar, want er zijn veel. Dale numa. Y obra así na importante. Sin embargo, no te escucha mama kuta Ángela para obra misionero. Sin por abay un país extranjero so. Ok. Wat een belangrijke werk. En toch horen wij van moeders dat zij verlangen naar een Ja, medische uitzending. Als ze kunnen gaan naar een vreemd land, zodat Ok, sigue. Na lo sinti kunanta batahasi. Algo kutabatabal. zodat ze voelen alsof ze iets deden die van waarde is. Ok, want rato. Want rato. Okay. Querida, nós vim back. We komen hierop terug. Que me mama timbeta Dus de sindico moeder, Ita sindico no, pero ta simihasi e obra missionario de un país afo. dus de moeder voelt dan dat als ik een medische werk doe in een vreemd land, Teori me te bezig haciendo algo. dan ben ik bezig met iets goeds. Você Met iets. Juist, pero siendo kunanta haciendo algo cava. Terwijl ze al bezig zijn met iets. Então algo que hopi valor maranaje. En iets met heel veel waarde aangebonden. Preparando alma denan cas per reino de cielo. Om zielen voor te bereiden in het huishouden om het hemels koninkrijk te bereiken. Kiko más eres que dice, hermana Ana? Pero Lees maar verder. Assumir é verdade é dever na diário de vida de casa e banan dilante tapar-se na tarefa agotador e ingrato. Maar om de dagelijkse taken van het huishouden te doen en dit voor te brengen, lijkt het voor hun Een taak. ik weet niet, minosaki kota agotador. Zware tak. Zie. Het lijkt het een zware taak en een niet gewaardeerde taak. Juist. Ja, Iemand stelt een vraag. Ja, kom zo voor de vraag. Een vraag van Micha? Oké. Sì, mi bimbe, nostre bimbe preguntano in final. Ok, la imponersi ne so mi no alese vraag, pero mi te supponersi, we zou ook in bouw vraag, we zo, dat we hier inteiro Ik kan nu moeite. niet naar de vragen bekijken, maar ik zal het even zo zetten. Ik heb een vermoeden van wat de vraag is. Juist. E gente lo puntra ave, pero Steven, que tal si mi tu mama soltera? Dat de persoon zich vast afvraagt, wat nou als ik een alleenstaande moeder heb? Acaso essa que está aplicável para mim? Is dit toepasbaar voor mij? Ok. Toepasselijk voor mij? Bota em abo que caso neta, de realidade de vida. Dit zijn dingen die behoren tot het dagelijks leven. Juist. Anterior botin, laat ons de un caso na cine, so botin kutra. De caso Dus é. in sommige gevallen dan moet je werken in zulke gevallen. So bomesta mama, de outra palavra bomesta tata. Want je bent zelf moeder en ook zelf vader. Ok, botin borumanang spiritual de inglês, hermano, vai também de papier. Je hebt je broeders en zusters, je geestelijke broeders en zusters in de kerk. Corabong. Ellen White zegt er ook wat van. Corabong, rumang of mama na, misa, een persona spiritual. Dus broeders en zusters of geestelijke broeders en zusters. Ja, is moeder ook, si mama of tata, whatever, pero spiritual. Of vader of moeder, maar dan in geestelijke vorm. Não por assistivo dingen caso aqui, dan tenho abota bij proveer para bogar. Ze kunnen je helpen terwijl jij bijvoorbeeld de kostwinner bent. Juist, we zijn toch outro, é caso não é especificamente visão, não? Want het kan niet anders in zulke specifieke gevallen.
Oké. Bang den proverbio dan 31:23. We gaan nu naar Spreuken, hoofdstuk 31, vers 23. Vamos acá. Vers 23. Su esposo está conocido en el porta nandi stad, ora que es cinta entre ancianos nandi el país. Ok. Awo. Combin su esposo te conocí den je poorten aan die stad. En Combin. hoe is het zo dat haar man bekend is in de poort van de stad? Nou, dat is ata esposo di Sandra te gaan win. Simpel Ze zeggen, kijk, dat is de man van Sandra. Ata esposa di Roman Ana te gaan win. Dat is de man van zuster Anna. Hij komt aanlopen. Dan te reconocer con respect. En ze herkennen hem en ze respecteren hem. So di con su esposa tu moe virtuoso. Waarom? Want zijn vrouw is een virtueuze vrouw of een goede vrouw. Pero que tal si e moe no te virtuoso? Maar wat nou als de vrouw geen virtueuze of goede vrouw is? Kiko na lo papia di e esposo e ora e. Wat zouden ze dan zeggen van haar man? Mito Colombiana dia 5 anos no te deal ku e pastor tal y tal pastor. Ik kan me een keer herinneren dat er werd gezegd, nee, we benaderen die pastoor niet. So su casa, corabon, su esposa, Want zijn vrouw te papia malo ku ende. praat slecht tegen mensen of met mensen. Pa motivo di su esposa nange deal ku esposo ku te pastor. Om reden van de vrouw willen ze de pastoor niet benaderen. Juist. Pan wak di kong, proverbio nanges 2:4. We zullen nu gaan bekijken waarom. Spreuken hoofdstuk 12. Juist. Versículo 4. Spreuken hoofdstuk 12, vers 4. Oké, laat de Bijbel pap jou in ons. En laat de Bijbel vanavond tot ons praten. Kita bisa, mi irmão. Mujer virtuoso ta e corona de su esposo, mas é mujer que ta causa vergüenza da maneira putrimento den su esuna. Dat te bisa. Kama é mulher virtuoso ta kiko corona de su esposo. Dus wat is een goede vrouw? Een goede vrouw is een kroon voor haar man. Oké, que men die amo por, laat ons bisa het ware broma mesmo so, sungo ta kumi, nando bisa, quando bisa palavra trove? Tem uma palavra de bisa. Tras de cada, quanto Ana? Tras de cada. Atrás de cada homem, a progressar tem uma valente su trás. Dus we kunnen met andere woorden zeggen dat een man een beetje kan opscheppen met zijn vrouw. Want zoals de gezegde zegt, achter elke man is een valente, is een moedige vrouw die hem ondersteunt. Juist. Want weer, ik ben een po broma, maar soms emo wego die sutra sorry. Nothing manera je. Dus de man kan opscheppen of zich goed voelen, want er is geen enkele vrouw zoals haar, zoals hij heeft. Esse provérbio de visa, king poranye. Daarom zegt de tekst in Spreuken, wie kan haar vinden? So, ora banye algo de bal maskurubi. En wanneer je haar vindt, dan heb je iets gevonden, dan heb je iemand gevonden die meer waard is dan edelstenen. Juist, pero contrario, una esposa, un mujer contrario a vos, ¿qué te hace? En het tegenovergestelde nu, in een tegenovergestelde vorm. Esta causa vergüenza y esta manera putrimento de hueso. Een niet virtueuze of goede vrouw is dan iemand voor haar echtgenoot die hem voor schut zet of is als een ziekte in zijn botten. Vervelo. Vamos com o provérbio 21. Estudemos provérbio toch, versículo 9. Mira, o tempo está acabando aqui. We gaan nu naar Spreuken 21. Juist, versículo 9. Vers 9. Spreuken 21, vers 9. Mio biba de esquina ribadak, ku biba de caso com mulher pleitador. Até te avise. Vervelo. Nós mira hoje.
No se cabe puntre dama na den comienzo, a mi cuargeni se puntre dama na den comienzo. Kiko te We hebben de cos, vrouwen aan het begin gevraagd. kiko te arma di mas poderoso kunanting. Wat is het meest sterke wapen die een vrouw heeft? Ina bisa, lenga, otra En bisa wat zeiden boca. de vrouwen? De tong of de mond. Y no se contento awe, ku egene te En we zijn- reconocer. We zijn blij vandaag dat de vrouwen dit erkennen. Ja, so ayer den tema, nos comendamos a reconocer nos fallo. Want gisteren in dat thema hebben wij als mannen onze fout ingezien. Y no se pide Dios perdón camino, no se falla como para ejercer tarea de ambu. En we hebben vergeving gevraagd aan God dat we de mist in zijn gegaan met het uitvoeren van de taak van de man. Y awe, Dios ta bimpe parte je muenang. En vandaag richt God zich tot de vrouwen. Dus muet, er is een jobo bibari waskina di undak. Dus de tekst zegt, je kan beter op het hoekje van een dak wonen. Basa kung incômodo e cosilota, riba huki di undak, kasi babo kaifu je daar. Zal dat praktisch zijn? Zal dat comfortabel zijn? Je kan er praktisch van afvallen. Ja, is bopo kibra bo wesu na ibo per milho e sei, kude un casco mu e pleite do esa. Je kan makkelijk neervallen en iets breken dan in een heel huis wonen met een vrouw die altijd ruzie maakt. De Bijbel de bise, versículo 19 go. De Bijbel zegt het. We gaan nu naar vers 19. Que de visa. Di 21 mes, Sí, sí, sí. minha biba den desierto, kubiba junto com pleita do e rabiado. Alright. Que me ora bewaken wo king wat aan je den desierto. Dus wanneer je nu deze tekst bekijkt, wie vind je in het woestijn? Oké, scorpion. Oké. Schorpioenen, Culebra venenoso. giftige slangen, Liesenbeen, duizendpoot. duizendpoot. Então, é bisa melhor viver in deserto como de beesten met de picavo. En de tekst zegt, beter woon je in de woestijn waar zulke beesten je kunnen pijn doen, Kude um casca min. Ah, vou stoppen. É pleite doira. dan in een huis met, oh jee, maar nee, liever niet hoor. Awo waka wo, eremu weta que da pleita. Provérbio 27:5. Que de bisa. En wanneer, we gaan nog een tekst lezen, Spreuken 27:15. Wanneer een vrouw constant ruzie maakt, Que de bisa. Com het papier. wat zegt de Bijbel daarover? Lecmento constante riba dia di hopi aguacero. E pleita do tamescos. Wak. Nou, Imaginava we de um conchi butai bou, toch? Het dak te stel lek. je voor dat er nu dus een kom beneden hangt, of is, Het dak te lek. en de dak lekt, Er zit een buraco. omdat er een gat is. En dan kon lek de zon ore kai ding conch. En hoe klinkt het steeds wanneer de druppel lekt in de kom beneden? Het is dat tak. Je hoort Tre steeds otro, het tak, geluid. tak, tak. En dat moment dat je de kansen boeken weer gewoon reden, tak. Op een gegeven moment word je er zo moe van. Que me te queda tak, gente hora. Dus het blijft maar lekker. Juist. Constant. Dus is zo niet, we zeggen proveer dus lekmento constante ribondia di hopi avocero. Dus daarom zegt de Bijbel, een druppelend lek op een dag dat het stortregent is net zo erg. En toen we in de wisa we gewoon een tiki avocero, no, hopi avocero. En het zegt niet een beetje regen, maar een stortregen. Que me te queda rekkete, hinde Dus rekkete. het blijft maar doorgaan. En toen we sabu i weer pleiten door te komen. En een ruziemakende vrouw is hoe? Mes cos Salomon de Visavo. Mengo da, Is en de otro. hetzelfde, zegt Salomo. Mengo. Awo. Nós ben een parte importante, maar nós bij ramt af. Nu dan, we bereiken een belangrijk onderdeel om af te gaan ronden. Oké, we zullen hopi bia, para nós bij sera, we zullen hopi bia. Heel vaak, voordat we gaan afsluiten, E moeda bisa wel bosa maha je hamber di misonyo e bosa
Maar je lokt me te kijken. Heel vaak zegt de vrouw, ik heb mijn droomman gevonden. Ik heb alles wat ik wil, heb ik al. Corabon. In onze studenten hebben we een rol die in de moe dingen En we daar. bestuderen vandaag de rol van de vrouw in het huis. Que men lo que nos te beleza o que tambe ta un tarea je in de moe. No lo olvida. Dus wat we nu zo meteen gaan lezen, is ook een rol van de vrouw. Ok, le sepa mi miro man. Ocho, ko kita waram. Le sepa. Rumang muenang, ora te trata di nan trabaho, no mester bisti panya kutahasi ng parse imaginang, paspanta e wara-wara ng... Ana, vamos estar. Ordi e maishi. Ok. Geliefde dames of vrouwen, wanneer het gaat om hun werk, moeten ze geen kleren dragen die je laat lijken op een schrikpop om de vogels weg te jagen. Ja, schrikpop. Kom maar. Mi sa ta ko una hermana vai salir que palavra. Ik weet niet waar zuster wij deze woorden vandaan. Ja, maar het is verdad. Dus soms nanting ding maishi toch? Vel die maishi. En dan moet een spanta para. Maar het is waar, want in het veld van mais bijvoorbeeld zetten ze een pop van riet en zorgen ervoor dat de vogels afgeschrikt worden. Juist, kiko mas is die visa. Ta mas gratificante panang esposo iyunang miranang de un traje moderna y bon ajusta upa visitante ng simple of extranjero nang. Het is beter, het is erkennend voor hun echtgenoten en kinderen om haar te zien in een moderne en goed gevormde, dus goed aangepaste kleding. Ook om bezoekers om simpele bezoekers of vreemden. Juist, dus om die kom, dan te prefera. Oké, dan heb je een paar netje, dus sombra, tal Italianen de bien nos cas. Oké? Want vaak is het zo dat, laat me iets netjes aankleden, want we krijgen bezoek. Juist, of meeting bij een fiesta die tal persoon. Of ik moet naar een bepaald feest van die en die persoon. Eu zie ik een beetje bonita, eu zie het ole, douche, fragancia. Dan ruikt ze wel lekker, dan zien haar haren er wel mooi uit. Eu zie je pañe te adequat. En de kleren zijn gepast. Pero pa e casa y ayunan si shawame te bom. Maar voor de mannen en kinderen dan is een simpele jurk voldoende. Oké, kiko maar dus visa. Alguna esposa y mama ta pensa que no ta importa con ambisti ta ora nanta hasi nan trabaho y ora nanta wardu mira solamente panang esposo y una. Sommige echtgenoten of moeders denken dat het niet belangrijk is hoe ze gekleed zijn wanneer ze hun werk aan het doen zijn. En ook wanneer ze gezien worden door alleen hun man en kinderen. Pero nanta hopi particular pa na mes na gusto pa wo di esnang kun noti reclamo special ribanang. Maar ze zijn wel specifiek. Kijk. Oké, maar ze zijn heel kieskeurig om zich te kleden om andere mensen, dus de ogen van anderen aan te trekken die geen speciale band heeft met haar. Correcto. Na nota más apreciable estima y amor de esposo y ayunan ku es nan di extranjero nang of amigo nang común. Is het niet van meer waarde om de estima
Liefhebbers. Is het niet meer van meer waarde om je liefhebbers en geliefde man en kinderen dan de simpele vreemden of vaste vrienden? E felicidade de esposo y yunang me está más sagrado para cada esposa y mamá who es un de otro. Amen. Het geluk van de man en de kinderen moet heiliger zijn voor elke vrouw en moeder. Voor elke vrouw en moeder dan voor een ander. Juist. Tremendo. Que Mandy, ok, dan vai rápido, so aqui sim nós temos vai. Ok. Dus de outra palavra. Dus met andere woorden. Wak, ora bom, aqui nós estamos papiando de vestisi que te passa segundo escritura, sim. Is een broer. Maar hier hebben we het nu natuurlijk over een kleed die zich wel past met de Bijbel. Ja, dus aqui nan, hermano, vai indo papiando com gente nan di mundo. Zoals Ellen White praat niet met mensen van de wereld. Bijbel tampoco no papi di gente nan di mundo. En de Bijbel heeft ook niet tot de mensen van de wereld gesproken. Agora papi di vestir moderado, decente, que te passa como venen com de servir Deus. Wanneer het spreekt over kleding, dan praat het over kleding die gepast zijn voor een christelijke vrouw. Ok, dan mire se aqui rapidamente, hopi mama te quer que tu costa bom suficiente para vestir in casa. Ik lees het even snel. Heel veel moeders denken dat alles goed is om in het huis te dragen. Seja que te hopi sushi e de mal estado. Zelfs al is het heel vuil en in slechte staat. Pero pronto não te perde na influência riba e família. Maar heel snel verliezen ze hun invloed over hun familie. E muito não tá assim comparação entre e pai de na mama e é um de outro ende. Want de kinderen gaan dan vergelijkingen maken tussen de kledingen van hun moeder en die van anderen. Que tá bisi na maneira profilítico, dus netje, profila netje. Dus die zich kleden wel op een nette manier. E respect para eigenlijk de bira mais débiles die mama. En het respect naar de moeder toe wordt minder. Juist, que men die nós também aqui na parte vestuário também é hopi importante ding ik aqui. Dus we zien ook dat de rol van kleding ook belangrijk is. Juist, que men nós não pode negligerar nada de conaqui. Como dama. Dus we kunnen geen van deze dingen voor vanzelfsprekend nemen. Meester mantene e corpa, salut, als je exercitie kubo kosnang. We moeten het lichaam gezond houden, dus beweging en je dingen doen. Tenemos mes neachi pa boy esposo, dame tu tarea. Jezelf mooi houden en maken voor je man. Carabong, ta esposa, ta corona di esposo. Denk eraan, de vrouw is de kroon voor haar man. So aqui, Isaías 3:9. Desculpa para mim rapidamente, meu irmão. Lá no We gaan heel snel naar Isaïas 3, vers 9. Até ele screen aqui, nós pô aqui. E expressão riba ng cara ta testigua contra nang. Nata proclama ng pika manera Sodoma. Nan nota esconde. Ay dinang pasombra nang a 13 maldad riba na mes. Kama e expressão di nang cara ta. Ito bisa aqui nang ta testigua contra nang. Dus hun gezicht vertelt al openlijk vertellen ze wat voor slechte dingen ze doen. Ja, dus en hun gezicht is te zien dat ze slecht zijn. Correcto, dus het comienza na onda pa ding. Het straalt uit pa fo. De verdad? Want waar begint het? Het begint vanuit binnen en het straalt uit naar buiten. Oké, dus het bisa aqui nang, het bisa, Provérbio 31:30, ser atrativo tá engañoso, é se se bij focus, die solamente parte para fo. En Spreuken 31:30,
zegt het, Ser atractivo te engañoso. elegant zijn is alleen maar uiterlijk Y boniteza da vanidad. en Wow. schoonheid verdwijnt. Ma, mujer que teme Señor, Maar een vrouw die diep ontzag heeft voor de Heer, ese lo guardo elogia. zij wordt geprezen. Ahora sin que men, no, mi te teme Señor, me está claro que men die kom guta para shawa met de boom. Dus ja, ik doe maar dit jurkje aan en dat is ook goed. Nee. Pa sombra jading ete sali pa fo. E boniteza jading te boniteza je fo. Want de schoonheid van binnen, die straalt uit naar buiten. Ete se tame mit de bisin, te verat? En dit zeg ik dus. Awo alguene lo visami online, pero Steve, ma quiere te corazón te ko. Maar sommigen online kunnen vast wel zeggen, maar Steven, ik dacht dat het hart alles is. Juist, verdad, ete comienza ding je corazón prome Samuel 16, versículo 7. Klopt, het begint inderdaad in het hart, zoals de tekst. Pero voor die corazón te sali turcos, te verat? Y me te sali con Uit andande. het hart komen de zaken van het leven. Juist, dus lá moet je sagriba scrimba no será gune. Wa que te visa. Turcos te conecta junto. Pues ora Dus bon ik zet neglixa. het nu op het scherm. Ja? Ja. Turcos te conecta junto. Pues ora bon neglixa un cos eta hiba na e outro cos tambe. Wat gaan we doen aqui? De citaat zegt, alles is met elkaar verbonden. Dus wanneer je het ene negeert of afwijst, zal het ook leiden naar andere dingen. Juist, que me no tiene excusa venuti, no, te corazón, que me esposo. Verdad, te tengo Er aqui is geen corazón. excuus. Ja, Klopt, je moet naar het hart kijken. esse é o primeiro lugar. Dat is de eerste stap. Então, é boca da papi for die abundância de coração. Want uit het mond komen de zaken van het leven. Juist. Pero é te conecta, inte separar. Het is verbonden met elkaar. Ok, nós vamos clausurar a noite que meu versículo que nós cuida em provérbio. En om af te sluiten, lezen we dezelfde tekst waar we mee begonnen zijn. Provérbio 31, 10-12. Miro man Ana Poleseba nós por sluit kunnen. Spreuken 31, 10 tot en met 12. Que te avisa. Waarom? Ok, tremendo. Dale vai, tranquilo. Geen haast, hè? Proverbio cuánto? 31, 10-12. Ave noite. Aquí. Ja. No calumnia, no 31. Juist. Un mujer virtuoso que por ahí, para sombra etabal mucho más curubí. Ajá. Corazón de su esposo está confiado en él. Y su esposo lo no tiene falta de ganancia. Nunca. Está así bom na su esposo y no está malo. Tú redianan de su vida. Está Amen. busca lana y lino. Y É tá bom. Tina, ok. Juist. Dank. Agora, nós também clausurar que pergunta we nos ave noite nos beste oração para nos damanang kuta. En we gaan afsluiten met een vraag. En we gaan ook bidden, speciaal voor de dames. Tour is nango de buscando un esposo. Voor alle die ook op zoek zijn naar een echtgenoot. Para Dios for you dan ta emuwe virtuoso. Promeco nangaya un esposo. Dat God hun helpt om een goede vrouw te zijn voordat ze de goede man ontmoeten. Panampo permite Dios preparanang pa oran ang topa kunang bruidegom. Pa Sorry, juda ik heb Dios. het even gemist. Ja, pa juda panam permite Dios juda nang te bom prepara. Dat ze God toestaan, zodat ze goed voorbereid zijn. Juist, promeco nang topa kunang bruidegom. Voordat ze met hun bruidegom ontmoeten. Pa edama nang porta muwenang kuta teme Dios. Dat de dames vrouwen kunnen zijn die vrees hebben voor God. Caminda esposo of e homer kulo bij casa kunang. Zodat de man die met hun zal gaan trouwen, Por confia ribanang.
op hun kunnen vertrouwen. E pesnan ku ya kava te casa, nando ding un matrimonio kava, no importa En quanto voor hay. degenen die al getrouwd zijn, in het huwelijk zijn, maakt niet uit voor hoeveel jaar. Panang tambe wor por ser permitidos convertinan de un moe virtuoso. Dat ze God mogen toestaan hen te bekeren tot een virtueuze goede vrouw. E logo pondro me Steven, pero sina mita, komita si waru transformar. En je kan jezelf afvragen, maar zo ben ik. Hoe kan ik dan getransformeerd worden in iets wat ik niet ben? E Dios te dice, acaso tem algo impossível para o Senhor? En God zegt ons dan, is er iets onmogelijks voor de Heer? Senhor di purbami dinge sakeo. En God zegt dan, probeer met mij. Ele bisa tambe miljonan dunami bo coração. Hij zegt ook, kinderen, geef mij jullie harten. Dus awe noche e damanan sitin damanan junto con nos awe online via de chat. Laga nos saco bo kepa nos a oração special babo. Dus vanavond als er dames zijn die graag hiervoor gebed willen, Juist. laat het alsjeblieft weten. Laga nos a sapa so nos te bij resa awe noche pa nos damanan. Want we gaan speciaal voor de dames bidden vanavond. Ok. Tiro matin dama na ki denga awe noche. Kuto bisa nos kepa wende amu resa pa nos awe noche. Zijn er dames vanavond die dit gebed willen? Ok. Ok, te parse sì. Nos te mira tambe ting a come se bisa. Ok. Meerdere in de chat. Juist, juist. Nos tengo reconocer dama na. Ting camina nos ja, a mí no di bisa, pero cada um de nós mesmos me por realizar para nós mesmos. Verdade? Se nós, We hoeven het niet met veel woorden te zeggen, maar we moeten het wel beseffen. Juist, juist. Ok. Nós também reza, mas não sabe se Ana, não sabe se Romar Genis tem. We zullen gaan bidden. Zuster Anna, is broeder Argenis er? Ok, se e não tem, anterior mensagem Ja, tem. mitei, no, hallo, mitei. Não, ik ben Argenis, Argenis tem. Oh, Argenis. Steven, Sim, para você oração pe dama não. eigenlijk, ik ken het, e dama, has je oração pe dama na. Ok, ok, ok. Broeder Argenis zegt eigenlijk wilde ik dat de dame bidt voor de dames. Juist. Wij lagen Ana as je oração pa Ok, ok, dama na, je damita na, je wobe na awe. ok, ok. Ik wil zuster Anne laten bidden voor de dames, de jongeren, allen die gebed wensen. Ok. Ok, ora não está referente ora aí. Para nós por bij de oração ora aí. Laten we dan eerbiedig zijn, zodat we in gebed kunnen gaan. Yes. Yes. Ok. Nós também reza. Amém. Senhor, te mira tu repetição. Senhor, te mira turcos que nós sentar com ele. Pues nós também 13 essa aqui dilante, Senhor. Ja, nós também reza. Tata Santo, Tata de amor, humildemente. Zie al onze gebedsverzoeken en wat er allemaal in onze harten zijn, onze Heer Vader in de hemel. Nós também delante do trono para agradecido para a palavra. We komen voor uw troon om u te danken voor uw woord. Tata awe nós que tem a característica de virtuoso. Vader, vandaag willen wij de karakteristieken hebben van een virtueuze, goede vrouw. Tata abosa, tur e conflicto nan con nossa passadem, tur nos prueba nan, tur e falta de carinho que quizás nos portim, tur e falta de fé. U kent onze conflicten, u weet onze uitdagingen, u kent al onze problemen.
Pesi awe tata nos ta presentar tur esa kinan dilanti bo trono. En we brengen dit allen voor uw troon vanavond. Senhor, nós ta suplicabo para ayuda-nos. Heer, we smeken u om ons te helpen. Ajuda tu é muito chiquito, não, é jovem, não, é mulher solteira e casada. Help alsjeblieft al de kleine kinderen, de jongeren, ook de volwassen vrouwen, getrouwd en alleenstaand. E também se não divorciar, Senhor. En ook degenen die gescheiden zijn, Heer Vader. Turco tem dolor, turco porta sofre no momento não aqui, tata. Ieder die pijn heeft, of die aan het lijden is op dit moment, Vader. Turco ta marraque cadena de inimigo que não por sair for de vício of e coisas que não acostumbrar com ele mundo. Allen die vastzitten, die vastgeketend zijn aan een verslaving of een zonde, waar ze niet los van kunnen komen. Pero, Senhor, nós ta corda arriba a palavra. Maar Heer Vader, we herinneren uw woord. Que abo avisa, acaso tem algo impossível para mim? Dat u zelf zei, is er iets onmogelijks voor mij? E de mesmo roceia, Jesus avisa. En in hetzelfde adem zegt Jezus ook. Me não avisava se você quer, logo mire glória de Deus. Heb ik u niet gezegd dat als je gelooft dat je de glorie van God zal zien? Porque ao Senhor nos está querer que abo por cambia e transformar nos vida não. Daarom geloven wij, Heer, dat u onze levens kan veranderen en transformeren. Sana nos mente e nos culpa. Reinig onze gedachten en onze lichaam. Para assim o Espírito Santo pode morar de nos mente. Zodat uw Heilige Geest plaats kan vinden in onze gedachten. E para nos culpa por ter tempo limpo, santo, caminho Espírito Santo que habita em gente. Dat onze tempel, onze lichamen de tempel mogen zijn. Pesitata nos apresentar tudo romano buena ribesum. Daarom brengen we elke dame voor u. Toeres nang rond mundo, Senhor. Ook degene rondom in de hele wereld. Pa sombra pa abo e rende buena ta delicado e especial. Want voor u zijn de vrouwen speciaal en kwetsbaar. Pese nos ta agradecido, tata. Daarom danken wij u, Vader. Para tudo lo que bajasi, lo que está haciendo y lo que vai seguir assim, de vida de cada ser mulher e mundo aqui. Amen. Voor alles wat u heeft gedaan, doet op dit moment en zal gaan doen in het leven van ieder en elke vrouw vandaag de dag. Pese tata, nós está bem bodilante como evas pachi pa abo por baiene ku turbo virtud na. Amen. Daarom komen wij u vanavond weer als lege vazen, zodat u ons kan gaan vullen met alle virtueuze karakteristieken. Bendición a cada mulher, kuta je vrouw de school, mama, casa e irmã. Zegen elke vrouw, zij het een lerares, een moeder, een vrouw. Pa asina nos por queda obediente na e guia de vos Santo Espírito. Zodat we gehoorzaam kunnen blijven aan de leiding van uw Heilige Geest. Nós está agradecidos, Senhor, para escutar nossa oração. We danken u voor het luisteren naar ons gebed, Heer. Esconde-nos de Jesus. Schuil ons in Jezus. Trouw ons in Jezus' naam. Nós está pedindo essa aqui de nome amoroso poderoso de nosso Rei Salvador Cristo Jesus. Amém e amém. Dit vragen wij in de almachtige naam van onze Heer Jezus. Amen en amen. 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 Comigo não, para nós para mim passei a palavra para a irmã Janine.
Esa que zo me quiere visa in closing. Zie? Zo is het eruit. Voordat ik het woord geef aan zuster Janine, wil ik dit nog zeggen. Juist. Si ting week te visa minota casa. Als er een vrouw is die niet getrouwd is, E do visa pero come porta we burtoso eure di ki valore ting. en zich afvraagt, oké, hoe kan ik dan een goede virtueuze vrouw zijn? Wat voor waarde heeft het? Cara ko prome esposo te Cristo Jesus. Denk eraan dat je eerste bruidegom Jezus Christus is. Kan dori to we virtuoso bota corona Jesus de forma e. Dus door een virtueuze goede vrouw te zijn, ben jij de kroon van Jezus E Christus. rendelo papi bom di Cristo door di bobida. En men zal goed spreken over Christus door jouw leven. Ja, esposo Cristo da we esposo. Amen. Want Christus is je bruidegom. Amen. Yes. Amen. En to Steven, Yes. ik krijg een commentaar erbij. Yes. En ik wilde ook een commentaar geven. Ik denk mujer nang dingen Zoom aki ko bij miranos of te mirando nos online. Als er vrouwen zijn die ons aan het aanschouwen is online, Ku ainda no a casa com Jesus. die nog niet getrouwd zijn met Jezus. Es decir, que no a aceptar Jesus como nan Salvador personal ainda. Met andere woorden, die Jezus nog niet hebben aanvaard als een persoonlijke redder. É chamada de Deus tariba bobida awe. De roeping van God is op uw leven vandaag. Bijbel de bisa awe te bon nobo. De Bijbel zegt, vandaag is het goede nieuws. Awe te dia de salvação. Vandaag is de dag van redding. E se awe boa escuta, é voz de Deus, mulher, En als je vandaag het woord van God hebt geluisterd als vrouw, aceptar é voz de Deus, awe. Amen. ik hoorde het niet. Aceptar é voz de Deus, awe. Aanvaard het woord van God vandaag. Tem oportunidade, Pabo, como mulher, Er is een mogelijkheid voor jou als vrouw dia 30 de março aqui, se você entregar a vida completamente na Cristo Jesus e casa com ele. om op 30 maart aanstaand om je leven volledig over te geven in de handen van Jezus Christus en met hem te trouwen. Derando a vida bieu e salir Door de je oude morto para leven vida. door je oude leven te begraven Juist, die passa para morto para vida, de escuridade para luz. en overgaan van dood naar leven, van oud naar nieuw leven. Dingen oude dan bautismal. Door te dopen. We tomar contato com minha persona of com Steven e nós lo hace tramite en dan passa isso aqui possível. Amen. Je kan persoonlijk contact opnemen, zij het met mij of met broeder Steven, door middel van deze nummers, zodat we dit proces voor jou in gang kunnen zetten. Amen. Amen. Dank u, Roman Genius. Roman Janine. En dan, zuster Janine. Amen. Dank je, Roman Steven, voor tremendo mensaje. Dank u wel, broeder Steven, voor de goede programma, voor de goede boodschap. En dank je también a Tiffany voor vertaal. Ook dank aan de vertaler, dit geval Tiffany. Nita quere agora aqui, nós está será por mesinita, Robes Pisami. Nós será com cantica tema. Acaba pergunta. Voordat we echt afsluiten, zullen we afsluiten door eerst te zingen, het themalied. Zijn er nog vragen? Dan de vragen, toch? Ja. Ja. Er waren vragen. Yes. Pero será que cantiga tema por mí. Ana? Ja, hermana.
Daarbij kan. We gaan afsluiten met het themalied. Nós também canta. Mita um parte feliz de família de Deus, lavada em fuente, mita limpia, junto com estes nos tacana seguro, mita parte de família, e família de Deus. Lobo tende nos tabisa, rumanang akinang, tapasonos tu família, e nos turta uni. Ora tá sufriendo, nos turta sintie, e de cada vitória, nos turta goza. Mito parte feliz de família de Deus, lavada em fuente, mita limpia, junto com Jesus nos tacana seguro. Mito parte de família, e família de Deus, de casa de pobre, pe palácio de rei, minta mais com estrangeiro, canto novo mitim. Riqueza eterno, su poder tá de mim. Minta digno de nada, malabase a Deus. Mito parte feliz de família de Deus, lavada em fuente, mita limpia, junto com Jesus nos tacana seguro. Mito parte de família, e família de Deus. Dank u, mama Ana. Dankjewel, zuster Anne. Nós vai seguir na pergunta nou. We gaan door met het vragenronde. Ok. A minha pergunta estava De eerste vraag was: minha pergunta está agora, tá zomaar en mulher pleita. mijn vraag nu is: maakt de vrouw voor niks ruzie? Is het zomaar? Ok, me contestai para mim, isso é a minha remarquinhas contestai de dois. Ok, lá me põe assim que não te turbete zomaar. Oké, het is niet altijd zomaar. Ja, se nós agora Genesis, a gente diz bij een rato, Genesis 3. Als we herinneren in Genesis, Ok, Genesis 3, dus bij een rato. hoofdstuk 3, Versículo 16. vers 16. Ito bisa, iemuwe elabise. Lomi multiplica mas eu hopi mes bodolo na hora de parto ku dololo banha yu. Toch bo desejo lo tapa bo esposo e lo manda riba bo. Ok. Se me para que não, ito bisabo. Als ik hierbij stilsta, zegt het: E desejo de emuwe tapa e esposo. de verlangen zal zijn naar de man. Ok, dingen thema de tema que me tinha, pero ma bule over. De bina tempo.
Dit kwam ook voor in het thema, maar ik heb het overgeslagen door tekort aan tijd. Caminda sister white papi di e hombo nanku nan casta manera quando in inglese deve ser borden. Waar zuster Ellen White spreekt over het huis dat voor de mannen als een last wordt genomen, wordt ervaren. Niet last. Het is meneer borden, men wat llega in naam een hotel. Wat llega de hotel, boek uit Salibai. Oh, als een hotel. Dus dat het huishouden of dat het huis gezien wordt als een hotel. Juist, en kita pasa weer te muriendo de atención. En dan je atención. En wat er gebeurt is dan de vrouw sterft af door tekort aan aandacht. Juist, entonces se te pone door con su deseo para su esposo. En doordat haar verlangen naar haar man is. Esta busca atención is en no pone de otra manera om ze pleiten. En ze kan haar aandacht niet vinden, ze krijgt de aandacht niet dat ze verlangt. En dat kan ervoor zorgen dat ze ruzie zoekt. En de hermano vai ter hoop de homem dan te culpabel de caso aqui. En zuster White zegt dat heel veel mannen hiervan schuldig zijn. Juist, emo weer nothing ku bij pleiten en toen bij hoe ze zeggen ook om excuus. De vrouw moet dus niet ruzie maken als excuus. Juist, pero essa onde causa não si. Maar dat is wel één van de redenen. Até we zeggen die we citaat aqui. There is a tendency for the husband to feel free to go out and come in his home more as a boarder than a houseband of the family circle. Hierop kunnen we de citaat zien dat er een neiging is dat de man zich zodanig vrij voelt om uit en in te komen als in het huis alsof het een hotel is, dan echt als dat hij komt als man en hoofd van de familie. Ja, dus aceita para mim vanteira aqui não. Aceita geração também timbe como é te pleita. Assim Om het hierbij te houden, dit is een van de redenen vaak waarom de vrouw dan ruzie maakt. Ja, is het busque, dus het desejo de sua esposa, de busque de forma aí. En omdat haar verlangen dus naar haar man is, zoekt ze aandacht op deze manier. Pero cara bom dame, sei, não tu excuse para você seguir de coi, so Deus também para mim depois. Watch out. Maar let goed op, dames, dit is geen excuus om dit voor te zetten. God zal ons aanspreken hierover. Yes, ok, laat me passen. Eu o seguinte, meus rumar que me saguta, está ready, então eu para contestar o seguinte. Oké, dank We door naar de volgende vraag. En broeder Argenis zal dit beantwoorden. Ok, dan vou contestar a pergunta E. Ele duas perguntas, tá? Mulher conecte e tem sua curva para sua casa e seu hogar, toch e homem também busca outro iPhone. E uma PC. Ok. De volgende vraag is, wanneer een vrouw zich goed kleedt, zich netjes houdt voor haar man, toch is het zo dat de man dan buitenaf toch aandacht gaat zoeken bij andere vrouwen. Hoe zal het zijn voor die vrouw? Ok, tremenda pergunta. Goeie vraag. Está começando a escutar me bom, de auto aqui. Horen jullie mij goed? Ik ben nu in de auto. Bom, você entendeu um tique estranho assim, mas não se entendeu assim. We horen je wel, maar niet helemaal. Oké, bravo. Oké, nu is het beter? Sim. Is het nu beter? Ja. Para mim, hoor? Sim, tremendo, hoje. Ok. Steven, mi non ti mi piace pergunta comigo, pero vou ler essa Provérbio 31:30. Ok, Provérbio 31:30 bem. Ok, vamos ver Ik ben de Bijbel nu niet bij, maar kan je voor mij Spreuken 31:30 voor mij lezen? Ja, vers 30. Ja, ser atrativo. Ser atrativo está engañoso y boniteza da vanidad. Mas hueco que teme, Senhor, esse lo guardo elogiar.
Ok, tremendo texto, ¿no? Oké, goede tekst, hè? Então, nós também com o contexto de pergunta que a irmã hace. We gaan het nu in de context zetten die mevrouw heeft gevraagd. Pero lá nos visa, é mulher tá tendo o mais atrativo, verdade, tá de todo possível que é por ter é homem lá nos visa feliz. Laten we zeggen dat deze vrouw tot het uiterste moeite doet om zich zodanig mooi te maken of mooi te zijn voor haar man, om hem te behouden, om hem gelukkig te behouden. É mulher, meu irmão, estimado, não mais tá atrativo para é homem. Então, se turcos bom para é homem. Simplesmente para homem só. Sorry. Ripeti a trovo. É mulher, não mais tá atrativo e assim bom para homem, mulher virtuoso para homem. Tem não como para é homem só. Dus een vrouw moet zich niet alleen mooi maken en goed doen om. Voor de man Dus alleen. het bereikt niet tot daar. De compasão, se é mulher não tem temor de Deus, se não teme Deus, se não estima Jesus no primeiro lugar. Want als de vrouw niet God eert, dus Jezus in haar hart heeft op de eerste plek. En também assim turcos para lá nos pisa agradar é homem. Gaat ze alles doen om zeg maar de man zich goed te laten voelen? Sem temor de Deus, então lo que também passa tá é também sentir que é que tá com laste tá peso para mim é casamento vida aqui. Zonder de vrees van God en het gaat lijken alsof dit meer een last is, een zware last in het huwelijk. É decir, maakt niet uit hoe dat ten bomes bomba é homem of dat trata de as turcos bomba é homem. Se bonota se para Cristo da embano. Met andere woorden, het maakt niet uit of je dit doet, of je alles doet om hem te behouden, om hem gelukkig te behouden en jezelf zodanig mooi maakt of mooi houdt. Als je dit niet doet in de eerste plaats voor God, dan zal het voor niks zijn. Juist, mas o que passa, se você nota bom, de Gênesis 3, Als je goed merkt, sim. in Genesis 3, Deus apone juízo tanto de homem como de mulher. Heeft God een oordeel gezet, zowel op de man als de vrouw. Que men dit Deus não vai waque ora e com bom Eva tava tá promeke la peke com Adam. Dus God ging niet kijken hoe goed Eva was voordat zij zondigde. Turcos também de balança cerca Senhor, tanto é bom como é malo. Alles komt in balans bij God, zowel het goede als het slechte. Então, Ezequiel capítulo 18. En in Ezekiel 18. É também sabe se na promessa tava assim bom, é decir, bota praticar justiça, pero depois para stop de praticar justiça. Zegt het aan het parafraseren. Stel als je het begin alles goed deed of alles in gerechtigheid deed. Sim, depois que men vai stop de praticar justiça e vai volver na maldade, é quando a mão promessa em outra conta. En daarna bent gestopt met het uitvoeren van rechtvaardigheid en over bent gegaan tot het kwade weer, dan zal al het goede wat je hebt gedaan van geen nut zijn. Exactamente, es decir, bonota mulher virtuoso solamente para el hombre, sino para Cristo na primeiro lugar. Dus je bent niet een virtueuze vrouw voor de man, maar in eerste plaats voor Jezus. Vamos ser seguida mulher virtuoso todo dia na vida. Je moet een goede virtueuze vrouw blijven alle dagen van je leven. Na primeiro lugar para Jesus. Aan Jezus ten eerste. Se é homem que vai com outra mulher, Deus está trazendo delante juízo. Als de man wilt gaan met een andere vrouw, zal God dit ook in het oordeel naar voren halen. Abo como mulher sigue teme Senhor.
Maar jij als vrouw blijft God vrezen. Amen. Amen, tremendo. Danke pa contesta. Espera que Dank u wel a voor de comprender. antwoord. We hopen dat de persoon antwoord heeft gekregen op hun vraag. Ya nos tienen dos preguntas más. La laatste van te quiere. Tiene una We pregunta hebben nu 2 vragen. Una pregunta a que nana ku ya comprende sacar man por ampliar un tiki más pues de visa pero con sí mi tengo busque pero visa anda tenminste aan de hand die kwapre texto er manta punta essay. Er is een vraag gesteld door een van de zusters. Die zegt maar, hoe moet ik het dan zoeken? Ik weet niet in welke context of naar aanleiding van welke vraag dit is gesteld. Kan je jezelf iets meer uitbreiden hierover? Alsjeblieft, Ami. No, una pregunta así, tiene de visa. This is the other one. This is papamento. That's the papamento. This is papamento. Ik hoor niks. Meta bij, wacht, meta si es una pregunta más aquí nana. Er is nog een vraag. Janine, totalmente hacer pregunta. Oké, sí. Ik zal even antwoord geven, want ik heb de vraag gesteld. Door que estive na vista, que nós te buscamos, se nós não atenção bom, nós te buscamos malo. Doordat Steven heeft gezegd dat als we niet de aandacht krijgen op de juiste manier, dan zoeken we het op een slechte manier. En de Steven na vista, que te cita, ela busca a cita, en de la vista para nós não vai buscar, usa sabe como excuse para nós seguir assim, para nós temos Deus está nossa atenção revesar. Ora, com En broeder Steven heeft dan de reden of antwoord gegeven door middel van de tekst van de citaat van zuster White. En hij heeft dan ook erbij gezegd dat we niet moeten doorzetten hierin. En dat God onszelf zal aanspreken daarover. Maar nu dan de vraag, hoe moeten we dan de aandacht zoeken? Precies. Com qual é a maneira correta? Se não tem, é a maneira correta. Wat is de juiste manier om de aandacht dan te krijgen of te zoeken? Oké, laat me contesteren de vorm aqui. Oké, ik antwoord het op deze vorm. Oké. Se você vai, ja, me quer saber aqui, se me dera. Não, me tem que usar de mirando a pantalla que tu vai. Toch? Usando mirando o santuário? Zien we het heiligdom op het scherm? Nós também, né? Sim, oké. Juist. Dus, onde é pareja está ainda, het mira. Dus waar is het koppel daar? Onde dá? Na mesa de pão, toch? Oké. Bij de tafel der toonbroden, toch? Oké. Tem o mesmo espaço, kijk wat in, altar de essência. In hetzelfde ruimte, wat heb je nog meer? De altaar der reukoffers. Juist. En dan tá, kiko, oração não, de verdade? Dat zijn de gebeden, toch? Que te waarom mesclar com de Cristo. Het wordt gemixt met die van Jezus. Oké. Dus kijk, dame tingo assim, de quadro aqui, nós estudamos é virtuoso ave. Dus wat moet de vrouw dan doen? Omdat we dit als thema hebben van de studie. Wat moet de vrouw dan doen? Nós estudamos segundo provérbio, não que é mover no mês te pleita do. Volgens de tekst in Proverbiën hebben we geleerd dat de vrouw geen ruzie moet zoeken. Dus é mover em vez de usa é tempo para formar pleito, ou pleita. Dus in plaats dat de vrouw manieren zoekt om ruzie te maken. Isso te ajuda a situação mais pior. Dat helpt bij het verergeren van de situatie. E energia tá inquele de oração. Die energie zet je dan om in gebed. Dus oração tem poder. Want gebed heeft kracht. Agora, want queda na oração só. Maar je blijft niet alleen bij het bidden. Confiando que Deus te vai fazer sua parte ou de esposo. Vertrouwend nu dat God zijn deel zal uitoefenen in de man.
Wat é pão, wat parana jay, com a palavra de Deus. Pak je het brood van God, het woord van God. E wat explica pro esposo, of futuro esposo, of gente, wat explica com ele, aqui com a Bijbel de bis aqui. En je legt dan aan je man uit, of de persoon, kijk wat de Bijbel zegt hierover. Juist, então wat abre a palavra, wat mostra, essa aqui te coisa que Deus quer. En je opent het woord en je laat hem zien, dit is het. Juist, para nosso matrimônio para progressar, we moeten zien die falta de atenção. Dus zodat ons huwelijk kan voortduren, hebben we dit nodig. Ik mis je aandacht. Juist, então wat er is, kibbut of zien die falta de je. Je laat hem weten wat je mist. Juist, en dat dan tempo de seguidores, jong. Verdad? En terwijl gedurend blijf je in gebed. Oké, recapitular. Pleitamento no te trece solution. Ruzie maken brengt niet tot de oplossing. Leidt niet tot de oplossing. Juist, no sasi lo que me contesta te suficiente. Ik weet niet of wat ik heb geantwoord voldoende is. Pero sei mi para contestar por aqui. Maar dit is wat ik kon geven als antwoord. Oké, misschien Roma Argenis keranja die, of het oké is niet? Ik weet niet of broeder Argenis hieraan wat wilde bijdragen. Oké. Oké. Ahora, Janine, ¿sí? De Janine. De bisa si mi casar no está interesada para cana con idea camina de Dios. De vraag wordt gesteld, stel mijn man is niet bereid met mij hierin te lopen. Pero cada vez está claro para algo que mi mes no puedo comprender. Maar elke keer klaagt hij voor iets dat ik zelf niet begrijp. Ahora mi pedirle para papia en no que papia, mi te busca Wanneer ik vraag dat hij zich uitspreekt, wilt hij dat niet. Mi te busca toda manera para mi no tampana DJ. Ik zoek naar elke manier om niet bij hem te zijn. Wat is het laatste? Para evitar que mi tengo hace de algo así na aqui. Om iets te vermijden. Piccolo mi tengo hace de algo así na aqui. Oké. Wat moet ik in zo'n geval doen? De pergunta está direct complicada. De vraag is niet per se gecompliceerd. Es decir, para mí comprender bom, esposa tem persona que eigenlijk não está mais interessada in questão spiritual, se me compreender bom toch? Dus zoals ik het kan begrijpen, de vrouw merkt dat de echtgenoot niet echt geïnteresseerd is in de geestelijke dingen. Sim, toch? Sim, assim na Argenis. Sim. Heb ik het goed begrepen? Sim. A pessoa da pondra eigenlijk, que pode ser de caso aí, sombra, de maneira ninguém atende que casamento. Wat moet ik dan in zo'n geval doen, begrijp ik, want ik kan niet dan omgaan met mijn partner. Dus het is dat ze klaagt para algo que o mês não te compreende. Want de man klaagt over iets wat ze zelf niet begrijpt. En wanneer er gevraagd wordt om het uit te spreken, vertelt hij het niet. É uma situação que complicada, é uma situação vervelho. Het is een vervelende situatie. Ja, oké, en ook bij papia, no obligele. Als de persoon niet wil praten, kan je hem niet dwingen. Als de eenaan de bia parte wordt in de amber, maar je hebt het functionat aan bezien. Want daarin speelt de rol van de man ook. Want wanneer we niet willen praten, dan praten we ook niet. Sim. Agora, lá que nós lemos Pedro 3.
Laten we nu heel eventjes naar 1 Petrus 3 gaan. Versículo 1, versículo 1, texto 3, mi casa, sí. 1 Pedro 3, En het is versículo... vers 1 tot en met 3. Ja? 1 Oké. Petrus 3, vers 1 tot en met 3. Ok. Na mesma maneira, vosso esposa, não é assim, toch? Juist. Ok. Seja sumiso na vosso mes esposo, não. Para se algum de nanta desobedecido na palavra, não por word ganhar sem palavra para meio de e conduta de não esposa, não. Oké, laten we ons paren nou, Raad. Oké, we blijven hier even bij stilstaan. Sí, laten we ons para que tu na palavra que tu pisa. Door que na nota obedecido na palavra, se na nota obedecido na Cristo, so Cristo te palavra. Juist. Heb je begrepen? Of wil pega? Wanneer het zegt oké. over dat je man of dat de man nog niet gehoorzaam is aan het woord of aan Jezus. Juist. E gente que está desobedecido por bem na fé, pero através de algo. Diegene kan tot geloof komen, maar het moet door iets of iemand gebeuren. Através de conduta de esposa de caso aqui. Door de manier van zijn van de vrouw in dit geval. Juist. Agora, para nós porta prático de assunto que eu qual que deve funcionar worden vida real daarheen. Om hier praktisch over te zijn in het dagelijks leven. Maar hoop ik ja eigenlijk, ora nós zijn ons in type situatie assim aqui. Wanneer we ons bevinden in zulke situaties. O ser humano riba somente que construir muralha de defesa. Wil de mens een verdedigingsmuur opzetten. Dus hoor, agora que também pensa que, ok, é homem não quer comunicar comigo, mas tampouco também atender com ele. Dus de vrouw zegt dan, nada te passa. Dus de vrouw zegt dan, oké, de man wil er niet over praten, dus dan ga ik me ook verder niet erover zorgen maken, want ik heb het keer op keer geprobeerd. Juist. Então, de caso que, ja, tinha par de pessoas mesmo, bem claro que nem sombra, é uma mudança, se pare coisa que é mesmo te compreender, nem te compreender. En het gebeurt dan dat inderdaad dat er een onbegrip is, want de man doet dan dingen waarvan de vrouw zelf het niet begrijpt. Oké, agora se laga nos pisa, bota mira que bono tanhando a sua atenção de forma a nota papia e da serra em que contestar. Dus je ziet dan dat je op die manier niet de aandacht krijgt die je graag zou willen, want hij praat niet, hij vertelt er niet over, hij is dicht. Wat denk je als andere methode no? Dan moet je een andere methode gebruiken. Tem dicho da bisa assim aqui. Er is een gezegde. Assim para Deus, lo que nunca vai chegar assim. Doe voor God wat je nog nooit hebt gedaan. Para mira de Deus, lo que nunca vai chegar. Om van God te zien wat je nooit eerder hebt gezien. De caso que bota mira aya da pula, aya da bai, bota bem klaar que jongen. In dit geval zie je dat jaren voorbij gaan en je komt niet verder met deze persoon. Pero quizás no aplicar correctamente Pedro 3. Maar misschien heb je niet op de juiste manier de versen 1 Petrus 3 hebt toegepast. Ja, ora é bom, primeiro Deus obra, maneira Deus que obra dentro matrimônio. Dus zo kan je God niet zien werken in je huwelijk, zoals je dit zou wensen. Dus agora bom, é coração de persona, esposo, por abrir. Want de hart van die persoon, van die man, kan openen. Om te passar a palavra não bruto of bonita como de dizer.
Het is niet gebaseerd op je harde woorden of juist zachte woorden die je gebruikt. Esta pasa afet combinação de boa palavra não, junto com o hecho não de bom conduta desenvolvida. Het is een combinatie van je goede woorden en een goede houding, goede manier van handelen of zijn naar die persoon. Então é hora e Deus por obra milagre den é pessoa subida para sombra Deus que usa abo como instrumento. Dan kan God werken in je huwelijk, want God wil jou gebruiken als de instrument. É decir, para me pôr tu na é consejo aqui. Dus om dit advies te kunnen geven, Sigue de tá virtuosa normal para Cristo. blijf een goede virtueuze vrouw zijn voor Christus. Assim lo que Deus avisa abo, assim Doe wat God tegen jou heeft gezegd om te doen. então Deus tá assim para abo lo que kubo no po assim para você. En God zal voor jou doen wat jij niet voor jezelf kan doen. Nem para esposo. En ook voor je man. E sigue continuar de oração. En blijf in gebed. Tá Mike, abrir postere, por favor. Welkom. Ok, se me sabe tem outra pergunta. De que? Me sabe de laatste? Als er meer vragen Sim, zijn, que essa lasta, essa não vai vir para sobra. Sim. Tem par conosco, não sabe outra pergunta não tá. Não, tem paar comentários. Sim, pessoal. Não saco. er nog één laatste vraag. Waarschijnlijk zal dit de laatste zijn, want er zijn ook commentaren, Yes. opmerkingen. Ja, essa aqui, também se vamos notar cana ding é bom caminho com Cristo. Maakt niet uit wat de vrouw doet, de duivel zal hem verleiden om vreemd te gaan. Waarschijnlijk is dat gewoon, pode ser nota een vraag. Sim, é mais bem tá com um comentário. Er is een commentaar dat als de man niet op het pad van God of niet het pad van God bewandelt, dan kan je alles doen wat je wilt, maar het zal geen resultaat geven. Ik weet niet of ik het zo goed heb begrepen. Ja. Hij heeft een keer een commentaar, de zaak een keer een vraag om een partner te krijgen en om mee te trouwen. Moet je niet eerst vasten met gebed, dat God je de juiste man zal openbaren? Claro. Claro, se te prometo coisas que nós me se hace, pero nós temos que Dat is pensar. het eerste wat we moeten doen inderdaad, zoals de vraag gesteld werd, is vast door middel van vasten en gebed. Pues nós mira den tema quanto divórcio tem. Want we hebben in de eerste thema gezien hoeveel scheidingen er zijn. Agora não por seu matrimônio tá malo. Niet omdat het huwelijk of om te trouwen slecht is. Nem por seu matrimônio tem maldição, não. Niet omdat het huwelijk een vervloeking is, nee. Juist matrimônio tem bendição. Dat Deus institui. Maar het is juist zo dat een huwelijk een zegen is. Het is door God Mas ingesteld. decisão na guarda tu, Juist. Het is hier Maar slechte beslissingen werden genomen. Então, esta é uma miséria, esta é uma divórcio, esta é uma quantidade de problemas. En deze dingen brengen tot scheiding en ontevredenheid en al het slechte wat het met zich meebrengt. Juist, de PCMS nós tínhamos série aqui, seminário aqui, pero sonho. En daarom hebben we deze campagne, deze serie. De Turco die gaan in met deze casa, onderwerpen. casa Voor considera. iedereen die graag wil trouwen, die Juist. deze dingen dan, die rekening zal houden met deze dingen. Pues hermano, eu devia usar, se botava a reis, me decora que devia 5B ou algo, eu devia usar double oração. Want ik kan me herinneren dat Sister White iets heeft gezegd een keer over het bidden. Als je zoveel bidt daarvoor op dit moment, bid dan het dubbele. Juist, pues para Deus, para o pai, isso agora bom. Ora diabo saco bota em busca.
Dus daarom, als de duivel weet dat je zoekend bent, Je tam met een schuif die lanti, probeer que zo'n correcto, la imponeer schuift hij je ook iets voor degene die jou toebehoort. Agora bom, Juan 10:10, ela bimpa, horta, mata, destrui. Want volgens Johannes 10:10, dat is het doel van de duivel. Dus om te stelen, om te doden en verwoesten. Você me divisa, mascu yuna, hermana, mascu yuna. Dus inderdaad, vasten, maar zelfs meer. Então nunca negeer maneira romana je me was een red flag nang, no negeer nang. En negeer nooit de red flags die wel eens eerder werd benoemd tijdens eerdere avonden. Studies, ja. Negeer die rode vlaggen nooit. Juist, ja. Dus wat we toppen kunnen aan matrimonio e porta laat, e porta fatal. Want het kan voortkomen in je huwelijk en het zal dan te laat zijn. Juist. Agora bom, casamento tá vida of morto. Cielo, salvação of perdition. Want trouwen is voor het leven, dus till death do us part. Ja. Tot de dood ons scheidt. Zo ook redding. Yes. Het vida of morto. Het gaat om leven en dood. Juist. Om redding of eeuwige dood. Juist. Dat is een keer geweest. Ja. Então, lo que eu também vou visitar, toma suficiente tempo para conhecer. Yes, ja, En también. wat ik eraan kan toevoegen is, neem genoeg tijd om elkaar te leren kennen. Ja, ik denk, het tempo digna aí, por ongeveer 3 anos. In ongeveer 3 jaar, dat is de aangegeven tijd. E denan Deus por vai mostrar em verdade quem é persona que ela escolhe para botar. Hierin kan God je werkelijk laten zien wie hij voor jou heeft. Of bia nós está reza awe, anto verwacht amanhã outro amanhã Deus te me contesta. Heel vaak bidden we vandaag en we verwachten dat God morgen of overmorgen al antwoord geeft. Então vou te mais hasta pedir sinal. En je kan zelfs vragen of bidden voor een signaal. Então algo da passa vou te dizer ata, aleluia, Deus vai contestar me. En iets gebeurt en dan ga je zeggen, halleluja, het is Gods antwoord hier. A mim te bisa tipo de petição aqui mesmo petição op delicado. Ik zelf zeg erover dat zulke verzoeken heel gevoelig zijn. O tipo de petição assim aqui tá recomendável assim hasta de momento. Zulke verzoeken is het aan te raden om het liever in je gedachten te houden en niet uit te spreken. Es decir, wat resta de momento, was sombra diabo Dus met andere woorden, je bidt in jezelf, want de duivel luistert ook naar gebeden. Ora kubota resta kubo salto. Escucha Wanneer je dan bidt, maar openlijk. Juist, anteriori eta bij assim parse maneira que dat Deus contestava. Dan kan hij gaan doen alsof het God is die jouw antwoord heeft gegeven. Depois você vai mirar resultado na maldição de movida. En daarna zal je vervloekingen gaan zien in je leven. Yes. É coisa vervelho, minha irmã. En dit is heel vervelend, broers en zusters. Dus echt toma tempo, rustig, para conhecer persona e vice-versa. Dus echt neem rustig tijd om de persoon te leren kennen en hij jou. Of zij jou. Juist. Oké. Dank je pa. Ik contesta nou. Dank u wel voor alle antwoorden. Nós também agora para het miracle aan passie oração para gente muito gente homem não então também ele não assinam pergunta na de chat. We gaan nu over op het moment van gebed door zuster Anna en Admira. En ook voor degenen die de vraag hebben gesteld.
Tanto también para dus también uninantas oración para seminario. En een van ze zal ook bidden voor de campagne. Okay. Admira ku Ana, Sí, hermana. ¿está ready? Anna? Ali? Sí, claro que sí. Seguro que sí. Okay. Sí, no se parece. We gaan Een bidden. moment. Mhm. Ma'am Beulah kay? Admira, ¿abo quieres esa promesa? Depende kung Ma'am Beulah kay. May progresa na may lugar. Ma'am Yula day? No está. Bom, que não tem muita carga aí, não, ma. Mas porque me pôr a oração de para tudo assim, Varamos orado, Ana varamos orado sim, né? Sobre Overleg com wie gaat Jenny bidden. Soma. Jenny está em sabe, não sabe? Jenny tem pergunta só. Jenny. Zuster Jenny heeft hand opgestoken. Ja, sim, boa noite. Sobre a ordem sinami é pergunta aqui. Ku ora ku ende resa la bisa pa peanya casa of vrij antobra com eta anya sa ku ende ku joso dune of ende ku tabini se ka je of ene ku bindin subista eseita esunku joso manda de bisa com e poensa ta ken ende ku joso manda ta. Iemand heeft gevraagd aan zuster Jenny om te vragen, hoe kan je dan weten of je antwoord hebt gekregen van God over de juiste persoon? Dus als er iemand op je pad komt, hoe kan je dan weten dat het die persoon is dat God voor jou heeft? Bom, sim, por contestar em cortico, a mim te visa, tempo lo revela. Een korte antwoord. Ik zeg, de tijd zal het de tijd zal het aangeven. Yes, yes. Que men sempre permitir espaço, permitir tempo. Oké? Laat een beetje tijd eroverheen gaan. Yes, yes. Só apurada zal resolve. Sempre. Want zoals gezegd wordt, een snelgemaakte soep zal te zout uitvallen. Yes. Então sempre wanta ko coisas tocante de emoção, né? Você com sunchi, com mishi, com kiko, wanta ko nang? Een advies is om nog uit te houden, dus met name van emotionele affectie tonen. Dus zoals kussen en hand vasthouden en zulke dingen. Zorg we comienza inang, wat mira ciego, want mira nada maar. Want wanneer je daar begint, dan kan je makkelijk blind gemaakt worden. Então você corre se corre después então você tem algo ding, você toma decisão de escabear lá, imponer assim. Dus dat kan leiden tot te vroeg gemaakte beslissingen. Ja, je zorgt wat een keer bewan de effecten in rato, wat dan je chance discernie, wat een maar scherpie. Dus wanneer je dit zo lang mogelijk kan uithouden, dan kan je ook zo scherp mogelijk oordelen. Yes, que me vou mexer da scherpie, op scherpie die we zo'n wakse persoon dat kan com Deus, verdade? Je moet echt scherp zicht hebben. Bekijk of de persoon werkelijk met God loopt, bewandelt. Ja, is een persoon, nota persoon e persona também bij de iglesia, que men tá oké. Het is niet alleen omdat de persoon ook naar de kerk gaat dat het oké is. Dus het diabel também bij de iglesia, também é religioso. Die também conhece Want de duivel is ook religieus en gaat ook naar de kerk. Diablo is sumamente religioso. Ja, is é conhece su Bijbel, também por canta, também. De duivel zingt ook, hij kent zijn Bijbel ook. Pero Bijbel die zou zingen, ora toch het tembla de presença de Deus. En não porque com de Deus. Zegt ook, toch vreest hij in het aangezicht van God. Dus die kon je not obedecido in aquela cinta. Waarom? Want hij is niet gehoorzaam en daar is het kernpunt.
Juist. Ando Steven, econai, sorry, je gaat het erbij ook. Sim, dá Econai dat zit recomendabel para dura, para ter tempo para conhecer pessoa. Econai que nós mencionando aqui, quando nós mirando em 2-3 semanas, luna, ano. No. En daarom wordt het geadviseerd. En daarom wordt het geadviseerd elkaar goed te leren kennen. Dus tijd te nemen om elkaar te leren kennen. Want dus heel veel, je leert de persoon niet in 2-3 weken kennen. Nee. Want de duivel kan zich goed vermommen. Juist. Sim, você agora bom, bem, Luísa. É também maneiro Kiko. Angel de luz, maasje bonita met de De Bijbel zegt, hij komt als een engel des lichts. Of tinka minde bisau, esta maneira coda, sheeps in wolves clothes. Ik ben lobo ding cuero de carne. Of hij vertoont zich als wolf in schapenklederen. Bonde mire, esta maneira chacal de deserto, testament bio de bisau, chacal de deserto. Bonde mire, het esconde, het dekno. Zoals in het Oude Testament wordt gezegd, je kan hem niet zien, hij verschuilt zich. Ja, is que a palavra de Deus só por revelar com alguém não. A palavra de Deus só. En alleen het woord van God kan dit aan jou waarmaken. Oké. Met série que versículo. Salmo 5. Ik eindig met een vers, Psalm 105. Juist. Então, que te bisa? Boa palavra tá Kiko. 5. Sim? Psalm 105. Ok, boa palavra tá lampi para mi pia. Salmo 109, versículo 5. Até coisa. Psalm 119, 105. Ja, met de visa 5, maar er falta um pouco. Vers 105. Sorry, 5. Ok, então Senhor, boa palavra tá lampi para mi pia e luz para mi caminho. Dus, de outra palavra, para por mira escuridade, we doen zijn luz. Verdade? Dat is die lampje. Dus met andere woorden, om de waarheid te zien, dan heb je het licht van God nodig. Juist. Nou, mi serena. Palavra me avisa tu kogawa. Het woord zegt alles al. Dank je, Steven, para contestar. Então, assim que nós temos que ter essa sessão de pergunta. Yes. Dank u wel voor de antwoord, broeder Steven. En bij deze sluit ik ook de vragenronde af door middel van ook te gaan op gebed. Sí, Ana, por así oración. Ana, ¿vosotros ves oración? No. Mira también. El punto no, ¿cómo se reza? Tengo reza para gente mover, para gente amor, ¿no? Ajá. A parte con ahora 13 de noche. Er zal gebeden worden voor de man, de vrouw en de thema die vandaag werd behandeld. Het verloop die campagne. En iemand anders zal bidden voor het verloop van deze campagne. En dat también para een pregunta en ook voor degenen die vragen hebben gesteld. Ook wel een opmerkingen también. En ook degenen die opmerkingen hebben gegeven om hen in gebed te houden. Oké. Hermano Janine, me tem pergunta, nós podemos fazer oração sem vertaling e nós por caba? Ja. Sim? Bom, dank je, hermana. Ora, Tiffany, quando me se vertala o aqui, bom? Ja. Oké. Wie begint eerst? Ik of Anna? Je mag kiezen, Dushi. Oké, Joshua, kom. Ja, nu ben je parte na committee voor eens even permitter eens als ik gewoon koos voor de Santa of Viana. No está botando cielo. Dios de gloria, Señor, buenas noches, Señor. Nós sumamente agradecidos, Señor, por parte que por papa que gente mujer a noite.
Tem um parte, Senhor, que me escuta, tem um parte que me não logra escutar, pero ti que não que me logra escutar, Senhor. Tá de grande bendição para mim e me te quer para minha humana também. E a vez nós por mirar, nos falta que nós estava querendo, Senhor, que nada está correto. Falta consciente e inconsciente, Senhor. Para ver noite, Senhor. Me te quer e confio que nós cada ser mulher, gente mulher, é grupo a noite que tem mulher virtuoso. Na primeiro lugar, para servir abo e temer abo e ter respeito de abo, estima abo na primeiro lugar. E, Senhor, segundo nós estimamos e nós também de obediência com o Senhor, logo duna nós é ser que dá paz para nós. Mas coisa que duna Adão, Eva com a paz, logo duna nós também é persona correto que nós temos. Senão que tem busca, Senhor. Senão que tem acaba, Senhor, ajuda-nos para um bom esposa para não casar. Senhor, lá gana por humiana mês. Lá gana por sim, absetar caminhando a robês. E pedir perdão. E cada momento vai de oração, junto como pareja, para não lograr sair fora, por o qual não porta sentar com ele, Senhor. Senhor, se nós põe abo meio de turcos, seguro, turcos não sai bom, Senhor. Para ver noite papapia, não lhe palavra na que inimigo porque não vai com ele. Lá não porque da gravar e batava de nosso coração. Para nós pedir que adore o Espírito Santo, para nós fazer essa que não tem praticar em nossa vida. E assim nós boniteza, Senhor, lo sale de para dentro para fora, Senhor. Danke para boa palavra, Senhor. Essa boa palavra está sendo maravilhosa, boa palavra, uma palavra que está sana, coração não quebrar. Coração não pode sentar com contesta, com pergunta, não com contesta, não está word contestar, Senhor. Senhor, danke para tudo coisa que você faz, para nós cada ser gente mulher. E também para gente homem, para não também por tomar responsabilidade, para não forçar. E não usa o texto aqui na maneira, mas usa o texto aqui de uma boa maneira porque para não usar essa aqui. E assim é vida. Porta uma vida doce, uma vida de amor e carinho, junto com o Senhor. Bendicionar-nos cada Senhor, e dona-nos o poder do Espírito Santo que nós está pedindo cada dia de novo, para ajudar-nos por cada dia caminho das mal, para nós por chegar à eternidade. Danke, Senhor, bendicionar Stephen, bendicionar Genis, bendicionar a irmã com a Vertal, a irmã Janine com a leite e parte da noite, Senhor. Senhor, o que nós também despedir, Senhor, treze nós bet amanhã com Deus que mesmo zelo, que mesmo ânimo, para volver a escutar o que Abba preparar para nós, Senhor. E assim nos vida não, porta vida não, que de acordo com o Senhor. Danke para escutar minha oração, Senhor, que perdone minha falta, que perdone minha humana sua falta, dengue duche em nome poderoso, quarto único, e o Cristo Jesus. Amém. Amém. Tata Santo, Tata de amor, nosso coração está reconciliado em boa, Tata. E Tata, nos boca está papi com coragem contra de tudo e inimigo, não, que bem lastra nós, tiba nós em cautiverio. E Tata Santo, nós agradecemos pela oração de nós, uma etmira que vai diante de nós, Senhor. Tata, lá, pensa que nós subimos no loducho, na botrona, e também o que me também exclama na boa, Senhor. Tata, nós pedimos para toda pessoa, não, com a subsum. Es não com a pergunta, não. Es não, Senhor, que está passando de momento não dificultoso. Es não que está de matrimônio, Senhor, e não está sentindo infeliz. Pero, Tata, agora o Espírito Santo toca no coração e transforma, Senhor. Tata, assim, sem nenhuma palavra, não por gana, não conjugue para abo, Tata. Porque, Tata, nós pedimos fortalecer cada ser humano aqui. Cada mulher e homem que está sofrendo de na relação. Tata, Santo, para falta de compreendimento, para poder dar compreendimento, Senhor. Tata, para sombra, luz, arriba é caminho de lâmpada nos pia. Esse Senhor está pedindo guia, nós temos caminho de vida, Tata. Tata, nós temos seminário diante do trono, Senhor. Tata, a você com poderoso
Costan que tawaro 13 de seminário aqui tá. Quanto necessidade o pueblo tem passar mais enquanto de tema na aqui. Porque Tata Santo nós está pedindo, Senhor. Lá o Espírito Santo que a cada homem, cada mulher, Senhor, que tem desejo, ou que tá aqui, mas de paixão, para por ter casar. Pero Tata donaram domínio próprio. Lá não pode namorar de abo na primeiro lugar, Senhor. Para sobrar abo te bruide home que lo vim busca boa esposa, Senhor. Porque Tata ave, lá o Espírito Santo sim a cada homem, cada mulher, solteiro e também de matrimônio, para por namorar de abo primeiramente, Senhor. Tata, nós te pedimos, Senhor, bendicionar e tema não, também que lo vai seguir, Tata. Bendicionar nosso irmão Steven também com 13 tema na aqui. Nosso irmão Arquenes que também 13 também. Nosso irmão Fuller que também a drag bem com o tema não, qual que também tem open necessidade. Para o pueblo. Porque Tata nós está agradecido, Senhor, para a igreja refúgio, para cada que está dando um braço de parte aqui, Senhor, para cada pessoa que abine e visita, e para todos que lo sigue visitar, e assim Tata por entregar a vida na Cristo e casa com Cristo é assim na vida viu e lá uma pessoa completamente nova no espírito. Tata Santo, danke para tudo o que nós estudia hoje, Senhor. Tata não permite que Satanás tenha conhecimento na aqui ranque for de nosso coração. Pero Tata pone e anga na rondo de nós. Proteja nos mente para sermos por retener tudo o que nós hacía e também poner em prática. Tata nós está agradecido por uma Janine também com apresentar e também é irmão a translate, irmão Steve, irmão Arquenis e também toda outra humana, Tata, que também tem. Tata, nós chamamos danke. O que nós vai separar for de outro, Senhor, não permitir, Senhor, para o inimigo bate nos cuidado, pero pone angel na guarda rondou de nos casa, rondou de nos ajuda-nos para nós poder luz que brilha na escuridão. Dá-nos coração obediente, Senhor. Tata pa assim nos for agradável dentro turcos e pe ami de nós por morrer e para Cristo por crescer todo dia mais e mais de nós. Tata nós está agradecido o abo sempre sua está atento para mirar nós e boré está atento para escutar nossa oração. Laga tua palavra na nos boca, Senhor, por subir na trono não lo duche, Senhor, para assim, Senhor, lo que o abo que por cumprir nos vida pero para nos buscar por reino e por vontade para se prometer. Tata, nós agradecemos por tu coisa, de nome amoroso de nosso Rei Salvador Cristo Jesus. Amém e amém. Danke, Senhor Jesus. Amém. Amém. Danke, Ana, por admirar para a oração. Então, me desejar uma feliz noite. Despensamos nossa dura largo. Nós esperamos amanhã, Deus terá trove na imensa hora, setor de noite. Outro restan. Igreja Refúgio quer participar na Turende. O dia inteiro luna de mar venidero aqui. Nós lo vai ter grandioso seminário intitulado Noviazgo, Matrimônio, Divórcio e Reconciliação, começando com a promessa de Marco semana de oração. E também a promessa sábado lo vai ter vigília. E meia hora atrás, nós dir com vários temas na rondo de noviazgo, matrimônio, divórcio e reconciliação, centrado em o plano de salvação. Pois seminário para tu rende, hasta pessoa que não está casado, ou pessoa que não tem pensar é tolpa para casa, também é tema não toca tur essa aqui não. Pois assim a preparação para por ter inter el luna de março aqui com refúgio. E se você sabe mais de seminário aqui, por uma informação através do número de telefone 062 695 418 ou por app também. Pois reservar a luna aqui completo para bater com a Igreja Refúgio. Bini uno, bini tu. Sufre